Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alles wat de vrijheid en mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben uw gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Dankjewel dat jullie er weer zijn. We zijn begonnen met onze reis van de Bijbelserie. We hebben eigenlijk best wel wat besproken al, maar lang niet de Bijbel zelf. We hebben een beetje besproken over de tijdlijn. We gaan vandaag ook weer een beetje de tijdlijn bekijken. Maar heel snel, want we hebben die al redelijk besproken al. Maar we gaan, zeg maar, op basis van de tijdlijn gaan we de boeken bespreken. Dus daarom heb ik het gaan we nogmaals vandaag erover hebben. Maar heel kort. En we gaan we hebben over de origine van onze Bijbel. En in het bijzonder de Nederlandse vertalingen. Heb ik in de vorige aflevering hebben we erover gehad. We hebben gehad over hoe, zeg maar, de politieke aspecten onze Bijbel heeft gevormd. En de dingen die dan, zeg maar, de Bijbel die wij in onze handen de dag van vandaag hebben, hoe die heeft gekomen. En, maar goed, vandaag is een speciale dag, want we gaan de boeken daadwerkelijk bespreken. Dus laten we eventjes snel starten, want ik heb zoveel te bespreken eigenlijk. Dus ik wil niet zoveel tijd besteden aan eigenlijk de voorprogramma. Ook al vind ik dat belangrijk, maar laten we het even heel snel doorheen. En dan hebben we die gehad, oké? Dus, dus deze presentatie sowieso, mensen, is bedoeld om je interesse in het onderwerp te wekken. En vooral jou een startpunt te geven voor verdere studies, zeg maar. Maar serieuze studenten, serieuze geïnteresseerden, die worden dan aangemoedigd om mijn werk te bekijken op mijn website, thegreatworkexperience.com. Dan krijg je aanvullende podcast of aanvullende materiaal ook. En ook aanvullende materiaal die gerelateerd zijn op, zeg maar, deze serie. Ja? Dus daar krijg je ook mijn video's, mijn podcast, wat ik dan noem ook de RSS-feed, de Twitch, Instagram, monografieën, alles kan je via mijn website aanvragen of kan je die meteen direct vinden. Dus ik zou daar gebruik van maken, want het zit rijk aan informatie. En ook nog een puntje dat niet helemaal onbelangrijk is. Ik bouw verder op eerdere kennis. Dus dat betekent, wat ik vandaag ga bespreken, ik ga niet alles helemaal vanaf nul starten. Dus als jij dan meer informatie wilt hebben, dan zou ik je sowieso aanraden om daar naartoe te gaan. Oké, dus wij moeten gaan begrijpen dat anarchie de oplossing is, mensen. Dat is de boodschap die onze voorouders ons altijd hebben gehad. Wij hebben gewoon besloten om andere structuren te creëren en onszelf tot slaaf te maken. Dat hebben wij besloten, omdat we gewoon, ik weet het niet, gewoon dom zijn, zeg maar. Wij hebben niet geluisterd naar de geluiden van onze voorouders. Wij denken dat onze voorouders dommer zijn. Dat is een van onze misvattingen die we hebben. Dat mensen van 2000, 3000 jaar geleden minder intelligent waren dan wij. Dat is letterlijk wat heel veel mensen denken. Omdat wij nu een mobiele telefoon hebben of computers hebben, denken we dat de technologie niet bij hun er was. En ik ben hier om je te vertellen dat het een misvatting is. Want hun waren vele malen intelligenter zelfs. Dat er heel veel dingen moesten gaan gebeuren. Ons verhaal is heel rijk, het verhaal van de mensheid. Dus, en
ik moet eerlijk zeggen, de Bijbel is... ik ben zelf zoiets van, ja, ik ga niet alles klakkeloos nemen in de Bijbel, maar we krijgen wel sporen van waarheden hier en daar. En die collaboreren met andere bronnen ook. Dus dat is eigenlijk heel spannend. En ik wil ook vandaag meteen zeggen hè, dat mensen niet... ik weet dat christenen zo zijn. Ik was zelf van huis uit christen. Ik ben katholiek opgevoed en daarna protestantse kerken bezocht. Vrijwel tot mijn 25ste, 26ste jaar. Ik denk zelfs later, richting de 30ste zelfs. Ik ben een beetje vergeten, ik ben richting de 50 al. Dus, dus ik weet hoe de christenen denken. En een van de dingen die ze altijd proberen te doen, is ze proberen natuurlijk de geloof die ze hebben, is veilig. Het is een veilig plek om te zijn. En alles wat dan zeg maar dat geloof in twijfel trekt, zoekt men iets om of te verdedigen of te vluchten. En dus als ik praat over bijvoorbeeld dat er andere verhalen zijn die dan zeg maar het verhaal die voor de verhaal van Genesis was, wat ik vandaag ook ga bespreken. Dan hebben christenen de tendentie om te zeggen van ja, de duivel heeft het daar gezet om ons om ons te misleiden en dat het allemaal niet Gods woord is, bla bla bla. Omdat natuurlijk men wil vast blijven houden aan hetgene wat veilig voelt. Maar het probleem is dat veilig voelen brengt ons niet naar de waarheid. Dat is een beetje mijn punt. Dus ik zou zeggen, hou een beetje een minder verdedigende positie aan. Wees open om te leren. En als je wil leren, dan ben je welkom. Kijk, ik kan ook niks doen als je zegt tegen mij van ja, ik wil niet leren. Ik heb gewoon geen zin in. En ik wil gewoon blijven geloven in die onzin dat ik geloof. Ik heb zoiets van ja, heel veel succes. Dan zien we wel waar het schip strandt bij jou. Maar ja, in ieder geval, dan weet je dat. Maar de anarchie was de oplossing die altijd aan ons gegeven is. Dus mijn boek is ook non-fictief. Ik geef jou wijsheden van vroeger die je kan toepassen in hedendaagse leven. En, want het idee is uiteindelijk deze tijdloze principes, want het zijn principes van het leven en principes van het universum, om die zeg maar te integreren in ons dagelijks leven. Dat is het hele idee en het hele wat ik wil bereiken. Het boek is, ik heb het hier. Ja, ik laat het elke week een beetje zien. Ja, het is, je kan het kopen op Amazon, bol.com en al deze plekken. Dus het is vrijwel, het is geen dikke pil. Zo gebeurt. Ja. En ik heb voor degenen die het ook leuk vinden, een aantal hieroglyphen daarin gezet. Zodat je ook een beetje dat, want ik borduur mijn werk ook heel vaak met hieroglyphen. Dus dat is ook leuk. Van Egypte. Voor de mensen die nog niet weten wat hieroglyphen zijn. Ja, dat zijn wat we dan noemen tegenwoordig de pictogrammetjes. De emojis. De emojis van de Egyptenaren. Ja, dus hou dat een beetje weg. Maar en gaat het misschien. Ik heb het in Engels, Spaans en het Nederlands. Dus en we hebben de papieren versie, die kost 7 euro volgens mij. En de versie die je hier ziet, die kost wel 21 euro. Ja? Maar dan krijg je ook iets moois voor terug. En dan kan je die ook mooi, zeg maar, in je... Ik ben zelf ik hou ook vanzelf van lezen. Ik vond het wel grappig, want een keertje heeft iemand in Nederland mij gezegd: oh Glenn, ik heb niet verwacht dat je echt zo'n belezen man was. En toen de tijd begreep ik helemaal niet wat hij bedoelde. Want alle boeken die ik lees, meestal waren in het Engels. En dat is ook één ding dat ik ook meteen aankaarten. Mijn kennis wordt eigenlijk gevoed in het Engels. En ik spreek ook Nederlands. Dus heel vaak mag ik de transitie van het Engels naar het Nederlands. Heel vaak gaat het niet 1 op 1. En heel vaak het uitspreken van bepaalde woorden, bepaalde terminologieën. Maar daar vraag ik excuses voor. Maar voor de rest, zeg maar, de boodschap is belangrijk, mensen. De boodschap is belangrijk. Dus de boodschapper is niet zo belangrijk. De boodschap is belangrijk. Hou dat in de gaten.
Oké, laten we die heel snel doorgaan. Voordat we verder gaan, niet vergeten dit verhaal, de 2 eerdere podcast of series te beluisteren en te kijken. Heel veel informatie die we hierin gaan verwerken, die zijn daar ook aanwezig. Dag Anna. Ja, dus ga gewoon lekker doorheen. Dus vooral het gedeelte van Kabbalah en eigenlijk ook Tarot, want je ziet het ook allemaal terug in de Bijbel. Weliswaar op een andere manier, maar het is daar als je dan gewoon goed kijkt. Daar ga ik ook vandaag een beetje erover hebben. Dit is mijn masterclass, die begint 6 juli. Ja. Voor de mensen die geïnteresseerd zijn om verdieping te vinden in wat ik dan bespreek, en vooral in het kader van Tarot, dan is dit zeg maar de plek om te zijn. En ik vraag alleen maar, laat het even zo zeggen, voor de mensen die nog niet mijn supporters zijn, om toegang te krijgen hieraan moet je een supporter zijn en dan krijg je toegang op. En daar beneden krijg jij dan de link, dat thegreatworkexperience.com/donaties.html. De Buy Me a Coffee link heb ik is voorlopig inactief. Het is een hele gedonder daarmee, dus ik heb gewoon besloten om dat toch niet te gebruiken. Voor de mensen die dat toch hebben gebruikt al, dat is geen probleem. Ik heb alles al binnen, ik zie alles, dus het is oké. Maar voor de toekomstige mensen die dan deel willen nemen, dan raad ik aan om een e-mail te sturen. Of gewoon daar een donatie doen. Als je met Bitcoin of met cryptocurrency de donatie doet, ter waarde van die €33 per maand of van die 777, dan zou ik je vragen om toch een e-mail te sturen met je naam en gegevens. En dan zorg ik ervoor dat je dan meteen een toegang krijgt op het platform. Oké? En ook vertellen dat je via Pika Pika bent gekomen. Dus dan kunnen we dan zeg maar de Pika Pika mensen ook hun deel geven. Oké, dus de vraag, wie heeft Jezus vermoord? Dat is wat ik dan tracht aan het einde van de presentatie, dat je dit kan beantwoorden. Maar gezamenlijk hiermee wil ik iets meteen vermelden. En ik ga dat in elke aflevering, denk ik, ga ik dat doen. Want ik wil de Statenvertaling pakken. Dat is dan zeg maar de gereformeerde vertaling. Ja, die in opdracht van de Staten-Generaal, heb ik vorige week erover gehad. Maar dat staat, want wij hebben den strijden niet tegen vlees en bloed, maar tegen de overheden. Als je een nieuwe vertaling pakt tegenwoordig, dan is dat helemaal weggesjoemeld en weggemoffeld. En dan is dat in principe wordt gezien als hogere machten. Het wordt vertaald als hogere machten. We hebben geen strijd met vlees en bloed, maar we hebben strijd met hogere machten. Ja? En dingen in de hemel en dat soort dingen. Maar het is vrijwel specifiek. En de meeste, laten we even zeggen, gnostics en wat eigenlijk de vroegere christenen zijn, en de meeste tradities zelf, de meeste occulte tradities of hermetische tradities, of allerlei soorten tradities die er vroeger waren, waar religie ook een deel van maakte. Ja, maar alle religies die komen af van een traditie. Die mensen waren bewust van de slavenstructuren van regeringen. Die mensen waren bewust van de slavenstructuren van politiek. En die mensen waren bewust van de slavenstructuur van de geldsystemen. Ja? Van de monetaire systemen. Dus dat zie je ook in het werk terug. En daarom ben ik ook, want dat is de originele boodschap en de originele transformerende boodschap. Dat is wanneer je een Christus wordt, daadwerkelijk een Christus wordt, of tenminste handelt namens de Christus onderwijzingen, dan als je een echte, laat het even anders zeggen, als je zelfs een echte christen bent, dan ben je niet pro-religie. Als je echt een christen bent, dan ben je niet pro-politiek. En als je een echte christen bent, dan ben je niet pro-monetaire systemen. Ja? En ik kan dit zeggen met volledige zekerheid en 1000%.
En ik weet dat heel veel christenen zeg maar beledigd gaan voelen hiervan. Maar als je een echte christen bent, dan ben je ook hier niet beledigd over. Ja? Dus niks is nieuws onder de zon. Als je dat gelooft, dan leef je niet op deze planeet. Ja, alles wat wij nu gaan bespreken was altijd zo, zal altijd zo zijn. En dus niks is, de bronnen van al deze kennissen, de bronnen van al deze teksten, allemaal hebben dus in principe dezelfde oorsprong. Ja, en het is niks anders. We zijn niks anders aan het spreken. Het wordt alleen maar anders ingepakt en weer gepresenteerd naar mensen toe. Als jij mijn verhaal van vorige week goed hebt begrepen, als je dat goed hebt gezien, wat ik allemaal heb besproken, dan kan je zien dat bijvoorbeeld, daar ga ik straks ook erover hebben, maar dat Rome, zeg maar, eerst een koninkrijk was. Toen is hij een republiek geworden. En toen is hij weer een dictatorschap geworden. Dus is hij een imperium geworden. Dus het was toen kreeg je dan keizer in plaats van een koninklijk huis, zeg maar. Het verschil is dat een koninklijk huis, die is erfelijk. En zeg maar een dictatorschap en in de vorm van een keizer hoeft dan niet erfelijk te zijn. Kan elk persoon er zijn. Onder de mom van, laten we democratisch onze koning of onze keizer kiezen. En dan, dat is toch een verschil tussen een keizer en een koning. En dan heb je dan te maken met, daarna is hij dan, deels daarvan is gevallen, dus het Westen. En kregen we weer, de adelen die worden weer, zeg maar, de betiteling van koningen en koninginnen en dat soort dingen krijgen. Dus dan krijg je dan, zeg maar, een aantal jaren later, honderden jaren later, krijg je weer een cyclus. Dus gaan we precies hetzelfde weer doen. Dus Rome is weer nu een koninkrijk. En nu hebben we nog steeds koningen. Ja? Dus is er iets veranderd? Nee. Het enige wat ze hebben gedaan is, ze hebben hetzelfde verpakt. En ze hebben het anders aangeboden. Dus nu, zogenaamd, omdat wij dan zeg maar een parlement hebben, maakt het opeens dat wij democraten zijn. Of democratisch zijn. Ja? Als jij een klein beetje je oog opent, als je een klein beetje kan zien, dan kan je het ook inzien dat het allemaal onzin is. En dan kiezen ook voor... je gaat mij nog niet vertellen dat de koning geen macht heeft. Je kan wel 100... Kan jij bewijzen met wetenschap? Breng wetenschap met me toe. En met bewijzen, met foto's en alles. Waar je dat de koning elke dag volgt. Dat je maar gaat, en dan banden van zijn gesprekken hebt en al die dingen. Bewijs me dat hij alleen maar, en dan 24 uur per dag, dat hij gewoon, dus letterlijk, maak een Big Brother programma hiervan. Niet editen. Ja? En dan bewijs me op die manier, ja, dat hij geen invloed heeft op politiek. Want daar gaat het om. Want mensen die kunnen best heel veel dingen, heel veel... ze geven heel veel excuses om te zeggen dat de koning geen invloed heeft in de politiek. Hij heeft behoorlijke invloed en het is iets dat hij daadwerkelijk 1000% gebruik van maakt. Het is niet iets dat hij niet gebruik van maakt. De domme hier is jij. Dat is de domme. De domme is jij, niet hij. Hij is slim genoeg om te gebruik maken van zijn positie. Ja? Degene die dom is hier, dat ben jij. Als jij dat gelooft. En dan benadruk ik ook het punt geloof. Want je moet maar geloven dat hij het niet doet. Dus we zijn weer teruggekomen waar we waren. Slavensystemen van slaven voor slaven. Want ik beschouw zelfs de koning ook een slaaf. Want die is ook slaaf van dit slaafsysteem. Hij kan niet zonder. Als hij het zonder is, ja, dan voelt hij misschien minder koninklijk. Ja? Want als hij het allemaal niet zo belangrijk zou vinden, waarom gaat hij gewoon niet stoppen daarmee dan? Stoppen gewoon met die fucking shit. Stoppen met dit spel. Ja? Dus hij is ook slaaf van het spel. Hij wordt ook, als jij een schaakbord hebt, in feite, de schaakbord is gecreëerd met dit soort gedachtegangen. Soms als ik de schaakspel zie, ik vraag me af als de schaakspel door occultisten is bedacht,
of dat de occultisten de schaakspel heeft gebruikt als voorbeeld. Soms denk ik andersom, dat de occultisten schaakspel hebben bedacht. Want daar heb je dan een koning en een koningin op de schaakbord met die blokjes erop. Weet je, die witte en zwarte blokjes. En dit zie je ook in heel veel tempels, heel veel occulte tempels. Bijvoorbeeld bij vrijmetselaars, zelfs bij Rozenkruisers. Dat is het bord van het spel van het leven. En de donkere hokjes betekent je bent onwetend. En de witte hokjes betekent je bent verlicht. En het idee is, wat dit aangeeft, is dat er sommige mensen in de donker lopen en sommige mensen in het licht lopen. En obviously, ze willen dat jij alleen maar in het donker loopt, zodat hun, zeg maar, macht kunnen uitoefenen op je. Oké, vandaag gaan we duiken in de Torah. Het zijn de 5 eerste boeken van de Bijbel. Noemen we dan de Torah. Dus de Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium. Dan gaan we eromheen, daar gaan we erover hebben. Oké. Dus maak je pruik maar vast. Hou je pruik maar vast, zou ik zeggen. En we gaan ook de boek van Jozua. Ik spreek het uit in zijn originele naam, Jehoshua. Maar het boek, het boek in het Nederlands heet Jozua. Jozua. Oké? Dus hou dat een beetje. Dit gaan we bespreken vandaag. Dus dan weet je dat. Oké. Dit zeg ik elke week en ik ga het blijven doen. Dit is geen religieuze presentatie die probeert om iemand te bekeren tot een bepaald soort religieus geloof of overtuiging. Hou op. Ga echt niet doen. Dit is geen poging om een moderne christelijke secte of denominatie te demoniseren ten gunste van een ander. Dat gaan we ook niet doen. We gaan niet zeggen van katholiek is goed en gereformeerde of Calvinist of weet ik veel allemaal van die onzin beter is dan die andere. Dat is dat niet. Als het mij betreft zijn ze allemaal troep, maar dat gezegd hebbende ook in dezelfde zin zeg ik niet allemaal zijn slecht. Ja? Maar dat betekent ook niet dat die van jou goed is. Jezus Christus. Want dat hebben mensen ook de neiging om meteen te zeggen van, wel, die van mij is de beste. Ja? Waar ik naartoe wil gaan is dat mensen gaan weten in plaats van geloven. Want God, je kan het weten. Ja? Je kan weten. Er zijn manieren om dat te doen. Dat zijn de hele tradities voor bedoeld. Dit is geen presentatie van atheïsme die probeert om een hogere macht dan de mensheid te ontkennen. Oké? Want we weten dat er een hogere macht is. Alleen het is niet de hogere macht of de God die in de Bijbel zelf erover spreekt. Die we vandaag gaan bespreken ook. En ik heb dit erbij gezet in het blauw. De twee eerdere podcasts heb ik het niet gedaan. Dit is geen presentatie van agnosticisme. Waarin beweerd wordt dat de mens niets weet over het al dan niet bestaan van een bovennatuurlijke wezen. Want dat weten we ook. Ja? Eigenlijk agnostisch betekent zelfs niet eens ontweten, maar negeren. Want ontwetend in het Engels is zelfs niscient. Het betekent niscient, niet agnostisch. Maar het is niscient. Ik weet niet het Nederlands woord voor, maar het vertaling daarvan, zeg maar, een synoniem daarvan is onwetendheid. Onwetendheid betekent de kennis is er, maar jij bent niet in staat om aan die kennis te komen. Zoals een baby bijvoorbeeld. Ja, die is onwetend. Ja, en agnostisch zelfs. En zelfs negeren betekent de kennis is er, maar je vertikt het te accepteren. En dan ben je gewoon letterlijk een agnostisch persoon. En heel vaak wordt dat ook gezien als de domme, de idioot, zeg maar. Ja, dus oké. Dus deze ga ik vandaag niet, ga ik hier niet te veel erover hebben. Hier wat ik zeg is eigenlijk dat mensen reageren heel vaak op nieuwe informatie met vooroordelen. Dus wat ik nu ga bespreken, gaan ze veroordelen op basis van hun geloofssysteem. Ik wil dat je dat, ik heb daarvoor ook al gezegd, zet hem even aan de kant. Want anders ga je niks leren. Oké? Ga ervan uit dat wat je gelooft niet de oplossing en de echte oplossing is. Ga gewoon vanuit. Geef jezelf de voordeel van de twijfel. Ja?
en zet dat even aan de kant. En luister naar mijn boodschap en probeer te begrijpen. Dat is wat ik hier zeg. Ja? De Christus-ideaal die was er duizenden jaren voor de Jezus Christus die wij nu, de christenen, aanbidden. Die dingen waren er al duizenden jaar. De archetype. Ja? Ik hoop dat in vorige seizoen heb ik uit kunnen leggen wat een archetype is. Ik hoop dat je daar begrijpt waar het om draait. Die Christus-archetype die was er al duizenden jaar voor. En ik weet exactly precies hoe de christenen denken. Want die denken dat er een buitenaardse wezen er moet zijn om hun te komen redden. Dit is de geloof van christendom geworden. Dat er een buitenaardse iets van buiten moet komen om jou te redden, omdat er zwakkelingen zijn die zichzelf niet kunnen helpen. Het idee van iemand kan niet werken en er moet iemand van buiten komen om die persoon te helpen, want anders kan die persoon zichzelf niet helpen. En wat ik hier presenteer en wat ik je uitdag om over na te denken is, onze voorouders die hebben een bepaalde kennis aan ons overgedragen als nageslachten. En deze kennis die heeft een echte transformerende kracht. Die zelfs degene die denkt die niet voor zichzelf kan zorgen, krijgt hij dan opeens de kracht om voor zichzelf te zorgen. Dus mensen hoeven en moeten niet slachtoffers blijven en zijn. Dat is de punt. Als jij begrijpt dat jij de goddelijke vonk, wat ze dan noemen het goddelijke vonk, in jezelf hebt, ja, dan is alleen maar de vraag, hoe kan ik hem aanmaken? Want het is nu doof. Dat is eigenlijk ook wakker worden, de vonk activeren in de mens. En als de vonk aan is, dan kan jij beginnen, dan word je als het ware de Christus zelf. En ik ben niet eens iets aan het quote-unquote prediken die niet volgens de Bijbel is, want zelfs Christus zegt, je moet als mij worden. Ja? En de meeste christenen kunnen met me eens zijn dat Christus die lering heeft gegeven. Je moet als mij worden. Ja? Dus je kan mij niet vertellen dat jij niet als Christus wil worden. Want dan zeg ik je, dan ben je helemaal geen Christus. Geen christen. Ja? Dus, maar wees open. Dus de tijdlijn even heel snel weer. Laten we dat even dan doen. Ja. De tijdlijn even weer uitgestippeld. We beginnen met de schepping, daar gaan we het over hebben. De zonnevloeden gaan we vandaag erover hebben. De toren van Babel, daar gaan we ook een beetje vandaag erover hebben. En dan gaan we naar de tijdperk van de aartsvader, daar gaan we ook vandaag erover hebben. Dan ga ik ze allemaal samenvatten, die 5 boeken. En de thema's, de belangrijkste thema's eruit pluggen. En we gaan over Isaac en Jacob erover hebben. De reis van Jozef. En we gaan dan de Exodus erover hebben. De uittocht uit Egypte. En nogmaals, de Bijbel is deels. Want het is niet helemaal, ze hebben het zijn eigenlijk verhalen binnen historie. Het is niet, en het is zelfs bewezen dat die verhalen niet historisch correct in de correcte historische tijdperk vallen. Oké? Omdat degenen die de Bijbel hebben geschreven, of volgens de christenen geïnspireerd werd door de Heilige Geest of whatever, die hebben het gedaan met een bepaald doel in gedachten. En die doelen, die ga ik vandaag ook erover hebben. Dus de tijdlijn is niet helemaal 1 op 1. Oké? Dit verhaal, de hele Bijbel zelfs, van het Nieuwe Testament tot het Openbaring van het Oude Testament, Genesis, tot Openbaring, de laatste boek in de Bijbel voor de christenen. Dat is in het Nieuwe Testament. Tot daar, vanaf kaft tot kaft, is door Joden geschreven, voor Joden geschreven, grotendeels. En ik weet dat christenen hier zeggen niet mee eens zullen zijn, omdat natuurlijk Christus, het Nieuwe Testament, is het nieuwe verbond, wat ze dan noemen. Ja? Maar
het is niet, het is geschreven door Joden, voor Joden, uit een Joodse optiek. Dit is hoe de Joden naar de wereld bekijken. Tenminste, daar moet het met me eens zijn. Dat is geschreven door de Joden. En het is dan geschreven uit hun optiek. Hoe hun naar buiten kijken. Ja? En dat zou niet betekenen, het probleem dat ik heb hiermee, is het is alleen maar eenzijdig. We hebben alleen maar één kant van het verhaal gekregen. We hebben de andere verhalen niet echt gekregen. Ja, heel weinig meegekregen. En zelfs niet gekoppeld in de lering om een totaliteit inzicht te krijgen van beide kanten. Oké? Want we moeten de kanten van de Egyptenaren zien, maar ook de kanten van de Joden. We moeten de kanten van de Grieken zien en ook de kanten van de Joden. We moeten de kanten van de Medo-Persische zien en ook de kanten van de Joden. En we moeten de kanten van de Grieken en de Romeinen zien en ook de kanten van de Joden. Het probleem met de meeste religie is, we kijken alleen maar met de bril van de Joden. En eigenlijk moet ik niet alleen maar Joden zeggen, ik moet eigenlijk de Hebreeuwse volk zeggen. Joden is een term die uit Juda is gekomen. En je gaat laten zien, dat is bij de splitsing van de koninkrijk. Want het was één, Israël was één. En toen is hij dan gesplitst in tweeën. En dan heb je dan het noordelijke koninkrijk en het zuidelijke koninkrijk. En het zuiden is Juda. Het noorden was wat dan Israël is blijven noemen. Even zo voor het gemak. Zo dan heb je dat huis van Juda is in het zuiden. En Israël is gebleven in het noorden. Dus Israël in het noorden is eerst overgenomen door de Babyloniërs. En toen later, 1000 jaar later, is dan het zuiden overgenomen. Dat verhaal komen we wel later op terug. Maar dus om jou te vertellen, maar we gebruiken natuurlijk Joden als een algemene term. Maar eigenlijk is het een foutieve manier om het te gebruiken. Maar voor het gemak blijf ik die gebruiken. Maar dan tenminste heb je die informatie. Oké? Dus dan gaan we naar de, dan gaan we terug. De verovering en de vestiging. En daar zijn we klaar. Dus de eerste 6 boeken van de Bijbel, die zijn de eerste 4 bolletjes daar, die je daar ziet. Ja? En dan gaan we later, verder dan met de Verenigde Koninkrijk, waar ik net over had. Dan gaan we praten over de verdeelde koninkrijk, de Babylonische ballingschap, de terugkeer van de Tweede Tempel, de Maccabeese, sorry, ik zeg altijd Maccabeus, maar het is Maccabeese opstand. Ja, en we hebben de Romeinse periode en dan heb je natuurlijk de vroegere kerk. Hier, dan zeg ik Joodse mentaliteit en maatschappij, zo zie ik het. Ja, ja de Joden eigenlijk de Hebreeuwse mensen en in het bijzonder de Zionisten. Want ik moet tussen de Joden, de mensen die het Joodse geloof, de Jodendom. Want de Jodendom heeft te maken met Yahweh. En ik ga je zo direct ook uitleggen. Ze gingen ook andere goden aanbidden. In principe. Sorry. In principe, de Joden die waren al. Waar we dan nu, dat zijn Semitische volken. Ja? Die waren al in de buurt van Egypte, in de buurt van Israël, aan het rondslingeren. Ze waren vooral nomaden. Ja? En ze zochten plekken om te vestigen. Ze zochten een plek om zichzelf te vestigen. En vandaar ook die verovering en al die dingen. Maar je moet het een beetje in context brengen. De Zionisten inderdaad van tegenwoordig, want de Joden zelf die scheiden zich met het Joods geloof en mensen die gewoon Hebreeuws spreken, Hebreeuws sprekende mensen, die niet per definitie de Jodendom omarmen. Die heb je ook. Ja? Maar er is een bepaalde mentaliteit inderdaad. En ik zou zelf zeggen dat de Bijbel een boek is die in principe de Jodendom, de mensen die de Jodendom geloof willen omarmen, ja, begeleidt op verschillende aspecten.
mocht je het kunnen begrijpen natuurlijk. Want wij hebben iets van gemaakt later dat, ja, je kan zeggen, een beetje ver van de originele boodschap misschien van de Jodendom zou zijn geweest zelfs. Oké? En daarom omarmen ze onze want die Messia moet komen. Hè? En de Messia is de persoon die komen zal, die de koning van de Joden zal zijn. En bij extensie ook de koning zal zijn van de hele wereld. Dus de Jodendom, de Joodse mensen, ze geloven alleen maar niet dat het Christus was. De Jezus Christus die de christendom naar verwijst. Maar de Joden die geloven echt wel dat er een fysieke persoon zal komen, in vlees en bloed, die koning zal zijn als koning Willem-Alexander en koning, al die andere koningen van Charles en al die koningen van Europa en over de hele wereld, die zal dan zeg maar boven hun zullen zijn en waardoor zeg maar de Jodendom op die manier zeg maar dat geloven de Zionisten tenminste, de Zionisten. Ja? Er zijn een beetje extreme versies, maar het hele geloof was daarop gebaseerd. Dus sommige mensen die dat hebben anders omarmd, het zij zo, cool. Ja, maar dan is dat tenminste. Dit zijn de 5 koninkrijken waar wij in Romeinen 2 zijn gebleven. De Bijbel is over God en de religie. De omnibus zijn de literatuur. Ja. Ja, dat is is best wel een grappige vergelijking. Zo, vergeet niet dat de Exodus praten we ook over de Hyksos-theorie, wat je dat noemt. Het is een theorie omdat er zijn een aantal archeologische bewijzen ervan gevonden, maar ze hebben besloten om die aan de kant te schuiven, laat ik het even zo zeggen. Maar toch wel de moeite waard om ernaar te kijken. Dat is dan zeg maar wat de Egyptenaren dachten over de Joden, de Hebreeuwse volken, de Semitische volken die daar in de buurt waren. Ja? Ze noemen hun de Haku Hesut. Ja? Dus kijk je ernaar, met 2 vorige podcasts heb ik erover gehad ook. Oké. Bereshit is dan Genesis. Oké. We gaan starten, kan je zeggen. Bereshit is eigenlijk zeg maar de Hebreeuwse naam voor Genesis. Wij noemen het Genesis. In de Torah is het Bereshit. Oké. Sommige mensen. Ik heb vorige week geëindigd met een best wel grappige. Hieroglyphen. Ik heb 2 zinnen in de hieroglyf. Egyptische hieroglyphen heb ik dat zeg maar geschreven aan het einde van de sheet. Vandaag heb ik het ook, volgens mij heb ik het ook. Maar ik heb het vorige week gedaan. Ik heb gezegd, ja, ga maar gewoon lekker over nadenken. Maar ik heb vandaag een grap daarover. Want we hebben gezegd dat... Oké, voordat ik het uitleg, dan wil ik het eventjes eerst even uitleggen. Dus er zijn sommige mensen die denken dat God het universum heeft geschapen. Ja? Sommige mensen denken dat niets het universum heeft geschapen. Ja? Wat toch wel, zeg maar, de grappigste gok is. De nietsmensen, die maken grap van en maken de godmensen belachelijk en zeggen dat God niet bestaat. Oké, misschien. Maar weet je wat zeker niet bestaat? Niets. Dat is de letterlijke definitie van niets. Het bestaat niet. Dus waar hebben we het over? Of gelooft men in God, iets wat je niet kunt zien, aanraken, proeven, fotograferen of wetenschappelijk bewijzen. Of gelooft men in niets, iets wat je niet kunt zien, aanraken, proeven, fotograferen of wetenschappelijk bewijzen. Maar volgens mij, lieve mensen, kunnen we er allemaal over eens zijn, als niets spontaan verandert in alles, dan is dat toch een fucking goddelijke en magisch iets, toch? En als je de nietsmensen vraagt wat er gebeurt als je doodgaat, zeggen ze niets. Je gaat op in niets, Glenn. Oh, dus antwoord ik dan,
Dus je wil zeggen dat je wordt weer één met je schepper? Met niets? Dat is toch hemel? Oké, ik vond dat grappig om eventjes... het is een beetje flauw grap natuurlijk. Maar wat ik hiermee wil zeggen is dat heel vaak fundamenteel hebben we over hetzelfde, mensen. Ja? Dus het is een beetje stoppen met het vechten. We vechten heel vaak om dingen die fundamenteel hetzelfde zijn. Dus laat me even heel snel uitleggen wat we gaan doen. We gaan dan zeg maar de 6 eerste boeken, de Torah en nog eentje, de 6e boek. Dus de Torah die is dan de eerste 5 boeken. Dat noemen we ook de Pentateuch. Ja? Die gaan we eerst bespreken. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium en later Jozua. Ja? Dat is eigenlijk de eerste 5 boeken, kan je zeggen, is je kan zelf zeggen de 4 elementen, de 5 elementen, dat is dan de Pentateuch, dus er zijn de 5 elementen eigenlijk. Maar ik heb die ook gekoppeld met de alchemie, waar we ook erover hebben gehad in het eerdere podcast, alchemie. Weet je wel, de Nigredo, dat is Genesis, de val van de mens, ja. Het zwart maken, zonde, dat is dan Nigredo, dat in de alchemische lering, dat is Genesis. We hebben dan Exodus, dat is dan albedo, dat is dan de overgang van het zwart naar purificatie. Je maakt jezelf schoon, het schoonmaken van jezelf. Ook deel van de ritueel van de Joodse priesters. Het is dan zeg maar eigenlijk het albedo, het schoonmaken. Representeert ook het schoonmaken van je gedachtegangen, van je visie, van de manier hoe je naar de wereld bekijkt. Ja. Dan heb je dan de Leviticus, wat we dan noemen de Citrinitas. Ja. De spiritualisatie van materie. In Leviticus bespreken ze de wet, maar in het bijzonder de wet voor de priesters. Ja. Dan hebben we dan de Numeri. Dat is dan zeg maar voorbereiding voor Rubedo. Dat is een voorbereiding voor Rubedo. Dus eigenlijk Rubedo is de eenwording met goddelijkheid zelf. Eenwording met de kosmische krachten. Eenwording met het universum. In harmonie leven met hetgene wat je rondom je heen ziet. Ja? Dat is Rubedo. Dat is dan de eenwording. Dat is dan Deuteronomium. En in Numeri, dus daarvoor, praat je dan over ben je het waard? Ben je het waard om even zo noemen, de kind van God genoemd te worden of de Christusfiguur te omarmen? Ben je het waard? En dan wordt dit dan de finale transmutatie en de unie met heiligheid wordt dan in Deuteronomium. Dat zijn de boeken. Die 5 eerst, dit is dan wat we dan noemen de Torah, de wet. En dat zijn je kan zeggen, de 5 elementen die in de Torah of de Tarot ook over heeft. Zie je hoe deze dingen met elkaar complementeren zelfs. Ja, daarom zijn de eerste 5 boeken zo belangrijk, ook voor de Joodse mensen, zelfs voor de Hebreeuws sprekende mensen. En het zijn ook belangrijk voor elke occultist die dan zijn kennis en begrip van het occultisme verder wil gaan verdiepen, is dit ook heel belangrijk. Frappant daarvan is namelijk dit, dat de eerste boek van de Bijbel met een B start. Nou, voor de westerse gedachte is dit geen probleem. Glenn, het start zelfs met G. Genesis. Ja? Dus voor hun is dit geen probleem om dit zo te zien. Maar ik ga je vertellen, voor de rabbi en voor de geleerden in de Torah en zelfs de Tanakh als uitbreiding, de Tanakh, dit is een klein probleempje. Letterlijk klein probleempje. En ik ga het oplossen. Ik ga jou vertellen, als een non-Jewish, een niet-Jood, ga ik vertellen waarom dit probleem er is en wat de oplossing is. Het probleem is, het begint met B. En in de Joodse filosofie, in de Kabbalah, in de Talmud, in al deze
boeken die dan zeg maar de Jodendom ondersteunt in het geloof, hun geloven dat elke Hebreeuwse letter gebruikt werd om de universum in stand te brengen, om het te creëren. Dus met andere woorden, de Hebreeuwse letters zijn de Benotchi. In andere woorden, de Hebreeuwse letters zijn gecreëerd en gemaakt of zijn de tools, de gereedschap waarbij God gebruik van maakt om het universum te schapen. Ja? En dat is het eerste punt. Dus als God de letters zelf gebruikt om de wereld te schapen, dit is dan het probleem eigenlijk, waarom begint hij dan bij bet? Wat wij dan B noemen. En niet bij A. Wat wij dan A noemen, Alef. Ja, wat wij dan A noemen. Dus voor hun, Alef, dat is de eerste. Daar zou in principe de creator moeten starten. Met het creëren van het universum. Nou, er zijn natuurlijk wat theorieën en dat soort dingen. Maar het is eigenlijk vrijwel simpel. Genesis is niet het begin van het universum. Het klinkt alleen maar zo. Het lijkt alleen maar zo, maar het is het niet. En verschillende verwijzingen verwijzen ernaar. Maar het is niet het begin van en we kunnen het op verschillende verhalen. Kijk, de verhaal van Genesis wordt zelfs 2 keer verteld. In Genesis 1 en dan nog een keer in Genesis 2. Dat is al een hint. Maar daarvoor, voor Genesis, was er al een creatie. De woorden die gebruikt worden in het Hebreeuws, die geef je dan zeg maar de hint. En als jij een klein beetje Hebreeuws hebt gestudeerd en een beetje dat bekijkt en een beetje luistert naar de interpretaties van rabbis en dat soort dingen, dan kan je dan voor jezelf ook denken. Je hoeft niet direct de vertaling van de rabbis te omarmen, maar je kan een beetje voor jezelf ook denken. Ja? Maar laten we even heel snel, dus die 5 boeken, en eigenlijk Jozua is een verkapte vorm van Yeshua. Ja? Ze noemen het Jehoshua. Ja? En dat is Jezus. Dat is de naam Jezus. Dus de eerste keer dat Jezus naar voren komt in het Oude Testament is dan, zeg maar, je kan zeggen in Yeshua. Maar het betekent gewoon, de redding is, God is redding. Klaar. Dat is wat die betekent. Het zou niet eens de Jezus in het figuur in die christenen geloven bedoeld zijn. Maar in ieder geval, wij krijgen wel, als wij het met een occulte lens naar kijken, dat is wel de Christusfiguur. Ja, hetgeen die na Rubedo in Deuteronomium, nadat hij dan zeg maar één is geworden met heiligheid, één is geworden met het universum, en in harmonie ging in harmonie wandelt met het universum, ja, en volgens de natuurwetten handelt, laten we zo zeggen, dan krijg je dan de Christuskrijger. Dat is het verhaal van Joshua. Maar goed, laten we die 5 boeken even heel snel samenvatten. Je begint met Adam en Eva. Ik ga een beetje even vrij proberen uit mijn hoofd zoveel mogelijk te herinneren. En dan gaan we de esoterische kant van alle boeken gaan we erheen. Het is zo gebeurd, mensen. Een klein beetje geduld. Dan komen we er. Hebben we Adam en Eva. Zo begint het al, min of meer. Natuurlijk met de creatie en zo. God schept de hemel en aarde, bla bla bla. En dan Adam en Eva. En dan op een gegeven moment eet Eva uit de boom. Het is geen appel, mensen. De boek zegt vrucht. Dus het is geen appel, het is geen peer. Het is gewoon een vrucht. En de appel is als symbool gebruikt al die jaren heen om deze vrucht te representeren, maar het is geen appel. Ja? Het is een vrucht. Maar desalniettemin, als je een gebeten appel laat zien aan iemand,
hun bewustzijn die wordt gekoppeld direct aan Adam en Eva. En dat is ook de bedoeling geweest. Als je dan ook Apple, de Apple logo, is dit ook een hapje erin. Ja, dat verwijst ook naar die boom, de boom van kennis. Ja, dus wat het ware, Apple die associeert zichzelf met kennis, het verschaffen van kennis en het verschaffen van iets dat heel erg aantrekkelijk is. Ja, dat is eigenlijk wat ze doen. Dus psychisch, in jouw onderbewustzijn, werkt dit natuurlijk. Daarom is Apple ook zo groot geworden. Ja, dat is een van de redenen in ieder geval. En omdat ze ook dit gebruiken in hun marketing. Maar goed, Adam en Eva hebben gegeten van de appel, werden uit Eden verdreven. Eden die is dan in de regio van Irak. Gewoon just ter informatie. Het is niet een plek in de hemel, het is letterlijk op aarde richting in de regio van Irak. En het waren gewoon laboratoriums. Ja, we gaan later er ook een beetje erover hebben. Maar het waren gewoon laboratoriums waar ze dan... Nu kan ik het zeggen, 20, 30, 40 jaar geleden zou ik als gek worden verklaard. Maar waar ze DNA testen en DNA-materiaal van de mensen waren aan het onderzoeken en aan het manipuleren. Oké? Dat was het. Ja, de Homo sapiens sapien is een DNA-gemanipuleerde wezen. En ik kan het nu gerust zeggen, want 10 jaar geleden toen ik de Bijbel, 20 jaar geleden toen ik de Bijbel bestudeerde, waren men niet zo ver. Maar nu met alle informatie die we hebben over medicijnen en dat soort dingen, kan ik dit gewoon gerust vertellen, zonder belachelijk gemaakt te worden. Hopelijk, want er zijn nog steeds andere christenen die nog steeds durven mij belachelijk te maken. Maar enfin, geen probleem. Het is daarbuiten. Jullie kunnen het zelf doen ermee wat je wil. Adam en Eva zijn gewoon eruit gekikkerd uit het laboratorium, omdat ze gegeten hebben van de kennis van goed en kwaad. Ja. En zijn ze in de regio daarbuiten zijn ze dan gaan wandelen. Ze waren nomaden geworden. Ja. En dan kregen ze Kain en Abel. En dit is ook de reden waarom het Bereshit is en niet letterlijk het begin van het begin. Want er waren al mensen die rondslingeren op de aarde. En er zijn een aantal verhalen die dan vertellen hoe komt het dat we bij de Genesis verhalen zijn gekomen. Maar om niet uit te wijken van ons verhaal van de Bijbel, wil ik niet daarin nu gaan verdiepen. Dat komt ook nog eens een keertje. Maar voor nu, hou gewoon even rekening mee. Er waren al mensen. En de tekst, de Hebreeuwse tekst, die verwijst ook daarnaar. Die geeft dat ook als hint. Ja? Dus Adam en Eva die werden eruit gekikkerd. Nadat ze dan genoeg experimenten hebben gedaan. En die twee hebben kinderen gekregen, Kain en Abel. Die God offers brachten. En wat ik hier bedoel met God was niet de creator als God de grote wezen. Het zijn de Yahweh-figuren, die zijn niet de creator. Ga ik zo direct ook over hebben. Maar die brachten God-offers. Kain-offers, die werden afgewezen, want hij bracht granen. En Abel, die bracht dierlijke offers. Dus hij liet bloed vloeien. Nog iets, hè. We gaan de meeste horrorverhalen gaan we horen nu. Vanaf het begin. Ik ga het allemaal samenvatten. Maar het zijn horrorverhalen, mensen. Het zijn geen leuke verhalen om te horen. Dat ze dan dieren vermoorden. En mensenoffers doen. Jeruzalem, wat wij dan zeg maar de heilige stad noemen nu, is ver van heilig. Daar werden de meest brutale, horrifying, horror dingen gedaan. Van de hele wereld. Ik weet niet waarom iedereen zo geil op die plek is. Ja, dus ik zou niet eens daar willen wonen gewoon. Ja, dat is voor de donkere occultisten is dat de plek om te zijn, want het bloed vloeien is hun ding. Dus daarom willen ze het veroveren. Dus al die mensen die gemanipuleerd worden om deel te maken van deze oorlog. Je bent geïndoctrineerd. Sorry.
Je bent gewoon een domme koe als je dan zeg maar dit soort dingen blijft gewoon geloven zonder je onderzoek hieraan te doen. Dus Kain offer werd afgewezen. Dus Adam en Eva hebben Kain en Abel gevonden, gekregen als kind natuurlijk. En Kain offer werd afgewezen. Het was te weinig bloed. God vond van, en nog eens een keertje, als God de oppergod is, waarom heeft hij bloed nodig, joh? Doe normaal. Dus dan ga je me vertellen dat hij dan nummer 1 een defecte creatie heeft gekregen. Nummer 2 iets weird moet hebben om zijn defect te corrigeren. Voor mij maakt het de puzzeltje, die kan ik niet plaatsen gewoon. Ik krijg gewoon kortsluiting hiervan. Ja, dus Kain Abel, en dan uit jaloezie vermoordde Kain Abel. Ja. En dan later werd dan Seth geboren, Seth, een ander kind. Dus Adam en Eva, die waren droevig en die hebben weer een kindje gemaakt. Die heet dan Seth. Dus dan krijg je dan, we gaan niet meer met de Kains afstammelingen verder. Kains afstammelingen die worden in Genesis 4 besproken. En dan krijgen we dan de lijn van Seth. En uit de lijn van Seth krijgen we Noah. Waar de meeste mensen kennen, Noah. Noah kreeg een waarschuwing van de goden dat er een zondvloed gaat komen. Die ze zelf aan het creëren waren. Ja? En die waarschuwde Noah om een ark te bouwen. Ja? En heel veel mensen denken dat Noah 2 van elk dier nam. 2, een man en een vrouwtje van elk dier. Maar als je de tekst goed leest, die waren 7 paren van reinige dieren en 1 paar van onreinige dieren. Een onreinige dier zijn volgens de Joodse wetten zijn bijvoorbeeld dieren met bijvoorbeeld slangen, reptielen en dat soort dingen. Zelfs dieren met hoeven, ja, die waren niet altijd als rein beschouwd. Of was het andersom? Juist met dieren met hoeven, die waren dan rein, et cetera. Dus, maar reptielen en dat soort dingen waren onrein. Dus alle dieren die rein waren, hebben ze 7 paren genomen ervan. Niet 1 paar. De 1 paar is alleen maar van de onreinige dieren. Dus dus dan toen kwam de zondvloed. Maar in Genesis 6, in het begin van Genesis 6, vertelt eigenlijk, zeg maar, God van de Joden waarom de zondvloed is gekomen. Omdat wat ze dan noemen de Bnei Elohim gezondigd hadden en kinderen gingen maken met de Homo sapiens, dus de mensen. Dus het waren wat ze dan in het latere stadium, in de latere mythologieën, kreeg je ook heel veel mythen over giganten of reuzen. Ja? Zijn grote wezens en Hercules en dat soort dingen. Die komen allemaal uit het bloedmengen van deze wezens, van deze giganten, van deze, wat ze dan noemen gevallen engelen. Gaan we ook zo direct erover hebben. Ja, ze noemen dat de kinderen van Elohim. Dat woord gaan we ook bespreken. Ja, de kinderen, Bnei Elohim, die wordt in de Bijbel zelf vertaald als engelen. Ja, maar heel vaak ook als reuzen. Ja, maar ze waren gewoon kinderen van de aliens. Nogmaals, ik kan deze alien ras, en even tussen haakjes, dit wil ik echt even bespreken, want dit is wel heel erg interessant. Wanneer ze praten over dat de koninklijk huis van adel is en dat hij een blauw bloed heeft te maken met deze wezens. Dat ze hun beweren dat ze uit deze goden komen. Daarom krijgen ze dan de autoriteit van God, maar het is niet de creator God, maar van hun God. Ja, dat hun mogen regeren over de mensen. En omdat ze dan de blauwe bloed hebben, dat verwijst dan naar de bloed van deze wezens. Want hun bloed, volgens andere bronnen, is van brons. Dus dan krijgt hij een blauwachtige kleur in plaats van de rode bloed die wij bezitten. Ja? Dus daarom zeggen ze zijn van blauwe bloed.
Nu weet je wat het allemaal vandaan komt. Dit soort gedachtegangen. Religie. Ze geloven, en ook al zijn ze, ja, van die afstammelingen van die wezens, hebben ze, dat geeft ze nog steeds niet het recht om ons tot hun slaaf te maken en zodanig met ons omgaat. Want tot de dag van vandaag gaan ze met ons op die manier. En dat moet stoppen. Ja. In ieder geval, dit is de menging met de mensheid heeft dat veroorzaakt. En op een gegeven moment zijn ze zelf weggegaan en hun kinderen zijn dan de adelfamilies geworden. En dan gaan ze dan namens die goden, gaan ze dan onszelf verder slaven behouden. Ja, dus toen kwam de zondevloed, want er was natuurlijk een laat ik het even zo zeggen, Yahweh, dus zeg maar, die is de Anu eigenlijk. Niet eens Yahweh, want Yahweh is een van die kinderen van Anu. In de Sumerische teksten noemen ze hem Anu. Die is een leider in zijn eigen plek of zo. En mensen, als je dit belachelijk vindt, hè, lach gewoon lekker mee. Want dit is wat mensen, als je dit belachelijk vindt, en dan tenminste word je bewust dat dit is wat ons leven beheerst gewoon. Ja? Maar het is niet helemaal, ik begrijp dit wel, dus voor mij is dit wel, maar als jij zegt van ja, je gaat te ver, dan heb ik zoiets van wel, oké, zelfs dat accepteer ik, maar denk even na, dit beheerst de mensenleven. Dit allemaal, dit geloof van deze achtergebleven mensen, en half wezens, daar komt het woord half bloed vandaan. Je bent half mens en half deze wezens. Oké? Want ze hebben ons DNA aangepast, dat was Eden. Want blijkbaar waren we te dom om bepaald hun instructies te volgen. En ze hadden ons net slim genoeg nodig om hun instructies te volgen. Dat was het verhaal die we krijgen in de Sumerische teksten zelfs. Ja? Maar goed, daar begint het verhaal. En de zondevloed vernietigde de wereld, want Anu, die was dan de leider, die zei van, we hebben dit gedaan. Hun vrezen de natuurwetten. Vrezen. Het is, want hun begrijpen wel waar het om gaat. Ja? En hun begrepen dat ze iets fouts hebben gedaan en ze proberen met de zondevloed dit te corrigeren. Dus de zondevloed kwam. De ark kwam tot rust bij de berg Ararat. Dus Noach is dan gebleven met zijn gezin. Noach had 3 zonen. Sem, Cham en Jafet. En hun afstammelingen van deze 3 zonen van Noach leidden tot de toren van Babel. Want hun gingen dan zeg maar, de bevolking begint te groeien. En toen gingen ze de kennis die ze hadden van deze goden, die Noach blijkbaar met zich meenam, ja, kregen ze dan genoeg kennis om de bevolking te herstarten met alle informatie en technologieën die nodig zijn om de samenleving weer te herstarten na zo'n ramp. Ja? Zelfs tot de dag van vandaag in de vrijmetselaar leren ze je heel veel basisconcepten en basisideeën, want ze gaan ervan uit als er een ramp komt, dat de vrijmetselaars, die mensen, die zullen dan gereed en paraat zijn om de samenleving te herstarten. Ja? Dit allemaal komt uit deze type gedachten. Er moet altijd een groep mensen of één aantal mensen overblijven om die kennis over te brengen. Oké? En uit deze 3 zonen, die kwamen dan zeg maar de toren van Babel. En ze gingen gewoon met elkaar kinderen maken hoor. Dus dat was gewoon de norm van toen. En er waren ook andere mensen. Dus Adam en Eva die waren niet alleen. Adam en Eva waren de ras die beïnvloed werd. Die slimmer werd gemaakt. Zogenaamd. Want als ik dan zie wat de fuck we nu hebben. Dat lijkt allemaal niet zo slim man. Oké, dus dan hebben we dan de afstammeling die leidt tot de toren van Babel. Uit deze lijn werd Abraham en Sarai geboren.
Ja, uit deze lijnen van die mensen van Toren van Babel. Natuurlijk kwam God naar beneden en die heeft dan de taal van de mensen verspreid. Want God die vreesde zoveel van zijn eigen creatie, dat hij vreesde dat de mens boven hem zou komen. Dus hem zou gaan regeren. Oh wee, dat de mensheid boven God komt met een torentje en beter zou worden dan God. Oké? Dat God vreesde en hij moet naar beneden komen, ja, om onze taal, ook nog eens een keertje, hij moet uit zijn troon komen voor fuck's sake, helemaal naar beneden om te lopen tussen ons, om dat te veranderen. Mensen, kom op, laten we elkaar, zoals ze zeggen in het Nederlands, geen mietje noemen. Ja? En als je dit belachelijk vindt, hou je fucking pruik vast, want we gaan gewoon verder. Ja? En Abraham en Sarai, die komen uit die lijnen van die mensen die achter zijn gebleven daar uit de verspreiding van de talen. En uit deze lijnen komen Abraham en Sarai. En Sarai, by the way, Sarah en Abraham waren broers en zussen. Ja, zo lees je in de Genesis dat Abraham Sarah presenteerde als zijn zus. Dat is dan waar wij dan onze eerste je kan zeggen, onze eerste mensenleugen of bedrog vinden. Want hij liegt niet helemaal, maar het is ook niet helemaal waar, want het is ook zijn vrouw. Ja? Dus ze zijn allemaal zus en broers van Tera. En Tera die had 4 kinderen. Dat waren Abraham, Nahor, Haran en Sarai. Ja? Oké. Abraham ontmoette 3 engelen. Als je engel hoort en ziet in de Bijbel, zijn gewoon aliens. Buitenaardse wezens. Aliens. Ja? Die komen met een fucking vliegtuig. Nu kan ik dat gewoon lekker zeggen. Omdat wij hebben vliegtuigen die kunnen vliegen. En mensen kunnen me niet zeggen van, belachelijk maken van, oh, het bestaat niet, Glenn. Het bestaat niet. Ja? 20 jaar geleden, 30 jaar geleden, 50 jaar geleden, 60 jaar geleden, 100 jaar geleden, 200 jaar geleden, kan je dat zeggen. Nu hebben we vliegtuigen. We hebben zelfs bewijzen dat er buitenaardse vliegtuigen zijn gevonden, et cetera, et cetera. We hebben zelfs, die dingen zijn zelf gedocumenteerd door Amerika, door verschillende andere landen. Dus het is daar. Nu kunnen we makkelijk erover praten. Dus er waren 3 van die wezens die kwamen Abraham ontmoeten. Ja, in Salem, dat we nu Jeruzalem noemen. Ja. En ze kwamen helemaal vanuit, weet ik veel, hun sterrenstelsels, helemaal naar Abraham toe, want ze moesten Abraham 2 dingen vertellen. Nummer 1, volgens de Bijbel, ik ben je een samenvatting aan het geven. Nummer 1, dat Abraham een kindje zou krijgen, want Sarah die zou te jong zijn geweest. En op een of andere manier wil die kinderen hebben. En God zei, oké, ik ga jou bevruchtigen. Ik ga ervoor zorgen dat Sarah bevrucht wordt. Als dat de echte kind van Abraham was. Want voor net zo goed zou gelden dat de engelen zelf die Sarah heeft bevruchtigd, mensen. Dat weet ik niet. Ja, dat staat niet in de Bijbel. Dat staat niet in de Bijbel. Maar dat kan mij voorstellen. Dat kan mij echt voorstellen. Want als we praten over dat de Heilige Geest Maria heeft bevrucht. Dan heeft gewoon zo'n Heilige Geest betekent zo'n engel. Dat betekent gewoon zo'n wezens. Die ging gewoon macht misbruiken. En gewoon die mensen pakken en gewoon neuken. En klaar. Ja? En gewoon zaadje erin en gewoon kind is geboren. Zo. Problemen opgelost. Maar goed, hun voorspellen dat Sarai, zeg maar, een kind zou krijgen. En dat Sodom en Gomorra, daar komt het verhaal van Sodom en Gomorra vandaan, die zal dan vernietigd worden. Omdat God niet tevreden was met Sodom en Gomorra. En Sodom en Gomorra gebruikten allerlei soorten onmenselijke dingen. Heel vaak zeggen de christenen dat dat daar te maken heeft met homoseksualiteit. Maar niet alleen maar dat, er waren ook nog andere dingen die daar gaande waren. En blijkbaar was de herstartprogramma een beetje geflopt. Want dat is het. Na de zondevloed was het de matrix die werd herstart. Ja? Is een beetje gefopt allemaal. En hebben ze besloten om toch wel hier en daar een beetje de knopjes te drukken. Om te kijken als we dat toch wel een keertje kunnen redden. Deze versie van de matrix.
Ja, maar ze wouden natuurlijk dat Abraham, ze wisten dat Abraham min of meer naar Sodom en Gomorra, of nee, ze wisten niet, maar Abraham die wou dan zeg maar naar Sodom en Gomorra gaan om zijn neef Lot, die dan zeg maar dat was het zoon van zijn broer Haran, die was dan in Sodom en Gomorra. En Abraham die wou zijn neef gaan redden. We zijn nog steeds in Genesis, mensen. Don't worry, we komen helemaal naar Joshua toe. Dat wordt zo gebeurd. Ja? En in Salem ontmoette Abraham ook trouwens Melchizedek. Dat is ook een figuur die christenen ook heel vaak naar verwijst. En Melchizedek was een koning en een priest. Sterker nog, Melchizedek die kreeg van Abraham 10% van de buit van oorlog. Dat heeft Abraham als offer aan Melchizedek gegeven. Dit is ook een van de meest geciteerde tekst van de Bijbel, die de pastor je gaat geven, die bewijst dat je moet tiende geven. Tiende is een vorm van taxatie, is een vorm van belasting. Ik heb het Engelse woord gebruikt, tax. Belasting is een vorm van belasting. Dus je wordt belast 50% van de regering. En dan gaan ze jou nog een keer belasten in de kerk met 10%. Ja? De mensen vroeger waren tenminste een klein beetje slimmer. Ze wisten tenminste dat ze slaaf waren. Nu weet je niet eens dat je slaaf bent. En ze betaalden, en daar, wetend dat ze slaaf waren, betaalden ze 10%. Nu, onwetend dat jullie slaaf zijn, betaal je 50%. Maar in ieder geval, Abraham had gewoon een privé leger van 318 mensen die voor hem werkten. En hij ging Lot en zijn familie zeg maar redden voordat ze dan Sodom en Gomorra gingen vernietigen. Hierna kreeg Abraham en Sarai, ook een belangrijke punt. Toen ze uit de stad kwamen, hebben die engelen begonnen zeg maar, die stad te vernietigen. En die engelen hebben gezegd aan Lot en zijn vrouw, kijk niet naar achter. Lot zijn vrouw keek naar achter en is een pilaar van zout geworden. Daar komen die verhalen vandaan. In ieder geval heb je dat. Dus hierna kreeg Abraham en Sarai nieuwe namen. Want ze kregen dan Abraham en Sarah. Ja? En door die verandering Isaac geboren. Nou, dit voor de westerse heeft dit totaal geen betekenis. Men begrijpt niet eens wat de fuck. Het verandering van Abraham naar Abraham en van Sarai naar Sarah. Maar heel lang verhaal kort te maken, voor de Joden, de he representeert ook de geest. He is eigenlijk de geest. Dat is, als je dan de he in het woord zet, in elk woord, als je het in het midden zet, dan krijg je eigenlijk de essentie van het woord. Bijvoorbeeld, geef een voorbeeld. Als jij een woord ab hebt in Hebreeuws, betekent vader. En dan ahab betekent liefde. Dus dat geeft dan aan dat de essentie van de vader is liefde. Ja? Dus dan krijg je een beetje de reden van deze speling. Voor een Jood is dit wel heel een belangrijk iets, zeg maar. Ja? Dan komen we in Genesis 12 ongeveer. En dan introduceert God dan wat ze dan noemen de Abrahamistische verbond, waar elke grote religie tegenwoordig een oproep op doen. Dat zegt tegen Abraham, je wordt de vader van vele volken. Dat hebben de Joden minder serieus genomen. Maar ik denk dat de islamieten serieuzer hebben genomen. Want die vermenigvuldigen als, zoals ze zeggen in het Nederlands, als paddenstoelen uit de grond. En je had natuurlijk het verbond met Israël. Dat is dan, God heeft eigenlijk 3 verbonden gemaakt door de hele Bijbel heen. De eerste verbond is met Abraham. Verbond dat hij dan een vader wordt van vele volken. Verbond met Israël, getrouwdheid aan God. Dan krijg je krijgt ook zo direct de reden waarvan God dit zegt. Maar je moet getrouw zijn aan God. En die brengt dan voorspoed en gehoorzaamheid. En dan heb je natuurlijk de Davidisch verbond, zeg maar. De verbond van David. Dat de Messia uit de
genealogie van David zal komen. Oké? Dat eigenlijk Juda is. Dus daarom is Juda, nu begrijp je een beetje waarom de Bijbel op die manier is ook gestructureerd. Want Juda is als de laatste koninkrijk gebleven ook achter. Want die is dan zeg maar waar David eruit komt. De stam van David komt uit Juda. Ja? Dus Abraham kreeg ook Ismaël, niet te vergeten. Dat zijn wat ze dan zeggen, er is een debat erover, maar dat is dan het kind met Hagar. Hagar was een slavin van Sarah. Dus Sarah had een slavin en zij kon geen kind krijgen. En die zei tegen Abraham, weet je, ik kan geen kind krijgen. Hier heb je Hagar, je mag daar een kind krijgen. En dat kind was Ismaël. En Ismaël zeggen ze dat het Arabieren waren. Want God had ook met Ismaël een soort van, je kan zeggen verbond, dat hij dan zeg maar uit het aarde rijkdom zal krijgen. En heel veel mensen zeggen dat daarom de Arabieren rijk zijn aan olie. Maar ja, nu gaat olie allemaal uit het hele circuit. Dus je gaat mij vertellen dat ze nu rijk worden aan batterijen, hoe noem je dat? Je ziet? Dus we kunnen van alles gaan interpreteren met dit soort dingen, want het is eigenlijk niet bedoeld voor dit soort interpretaties. Ja? Maar goed, anyway. Dus Abraham kreeg Isaac met Sarai. En Sarah, die moest opeens Isaac offeren. Ook nog eens een keertje een horror movie. Hij moest Isaac offeren. Maar God voorzag een ram. Isaac kreeg Jacob en Euse. Ja. Jacob had 4 vrouwen. Uit Isaac kwam Jacob. Dus we gaan dan natuurlijk Euse gaan we eventjes aan de kant zetten. We gaan nu de genealogie van Jacob verder. Want het is natuurlijk Abraham, Isaac en Jacob. Abraham, Isaac en Jacob. Zo daar hebben we Jacob. Jacob had 4 vrouwen. 2 echte vrouwen. 2 wat we dan tegenwoordig noemen bijvrouwen. Die waren de slavinnen van zijn 2 vrouwen. Ja? En daaruit krijgen we dan nu eindelijk de 13 stammen van Israël. Ja? En daaruit zijn ze geboren. En uit die 13 stammen adopteerde eigenlijk, het zijn 13 stammen, maar er wordt altijd gesproken over 12 stammen. Dus dat is dan eigenlijk een kleine puntje die ik ook vorige week heb gemaakt. Dus Isaac adopteerde Jozef, zijn zonen. Want Jozef is de directe zoon van Isaac. En hij adopteert 2 zonen van Isaac, Ephraim en Manasseh. En nadat ze in Egypte zijn gekomen. Want hongersnood heeft veroorzaakt dat het hele plek waar Abraham met zijn kleinkinderen was, met Isaac en zo, vertoeven, die kwam in nood. Ze hadden honger en dat soort dingen. En dan, het is logisch dat ze dan zeg maar gingen vertrekken naar Egypte toe om daar eten te halen. Oké? Dus, maar in dat verhaal werd Jozef verkocht aan Egypte. En dan Jozef die werd dan onderkoning in die periode. Dus toen hij werd verkocht als slaaf, maar al snel zag Farao potentie in hem en hij heeft hem meteen onderkoning gemaakt. Dus de Israëlieten en toen er honger, in die periode van hongersnood zelf, waren de andere broers van Jozef, die waren naar Egypte gegaan. Dit keer waren de broers zelf naar Egypte gegaan. Jozef die erkende ze en heeft die dan gevraagd om de hele familie mee te nemen. En uiteindelijk zijn ze in Egypte gaan blijven, want Jozef had natuurlijk alle accommodaties, alle luxe die je maar kan bedenken om voor zijn gezin en zijn familie te zorgen. Want hij was onderkoning, dus hij had toegang tot de voorraden van Egypte, van eten en al die dingen. Dus dat is natuurlijk een logische stap voor hem om dat te doen. En dat heeft hij ook gedroomd daarvoor. En daarom hebben de broers waren jaloers geworden en hem verkocht hadden aan Egypte. Ik hoop dat jullie dit verhaal volgen, want ik heb vanaf mijn 15e jaar was ik hiermee bezig, mensen. Dus ik kan best wel wat dingen vertellen hierover. Oké, dus op een gegeven moment, Jozef was onderkoning, de broers zijn gekomen, de kinderen van Jozef, die nu in Egypte waren, die zijn nu officieel Isaac kinderen geworden, die dan de 13e stam
vormen. En nou, intussen tijd Jozef dood. Maar de Israëlieten, die bleven in Egypte. Zijn ze vermeerderd. Hetzelfde verhaal weer als daarvoor. Ze zijn weer groot geworden. Ja? En Farao, volgens de Joodse en Israëlitische kijk, volgens de Bijbel, Farao die vond dat een bedreiging. En heeft gevraagd om de eerstgeboren van Mozes, het eerstgeborene zeg maar, te vermoorden. In de tussentijd is Mozes geboren in het groei van Israël in Egypte. En Mozes is een perfecte voorbeeld van de held die gered werd door de vrouw van Farao. Die was in een mandje. Die is dan, doordat dan, zeg maar, Farao opdracht heeft gegeven om alle eerstgeborenen te vermoorden. Want hij heeft geluiden gehoord van de Israëlieten dat de Messia uit de eerstgeborenen zal komen. Dus heeft hij dan gevraagd om dat te doen. En uiteindelijk is Mozes een prins geworden, want de vrouw van Farao die zag dat als een teken van boven. Maar goed, Mozes die vermoordde, we zijn bijna klaar mensen met de samenvatting. Mozes vermoordde dan de Egyptenaar en moest vluchten daarvoor, want het was een misdrijf om een Egyptenaar te vermoorden. En hij vluchtte naar een plek dat heet de Midian. En in Midian ontmoette Mozes zijn vrouw Zipporah, die de dochter was van een priester Jethro. Ik ben bijna Jericho gezegd, maar het is Jethro. Ja? Jericho is een stad. Het is Jethro, is met de priester. Mozes dacht, ik kan lekker vertoeven hier, ik heb mijn vrouw, mijn kinderen, ik hoef niks te doen. Kreeg hij dan, zeg maar, wat ze dan noemen dan de brandende struik, de burning bush, waar God ging praten met Mozes en gaf Mozes de opdracht om de Israëlieten te gaan bevrijden. Dat bracht Mozes terug voor de troon van Farao en daarop volgden de 10 plagen van Egypte en de Israëlieten werden bevrijd, ja, uiteindelijk. En dat is wat we dan tot de dag van vandaag als Pasen vieren. Dus de Pasen die je viert, de oorsprong is hier. Het overgang van slavernij naar vrijheid. Dat is quite letterlijk. Het is letterlijk, kan je het zelf zien in de Bijbel, dat ze slaven waren en dat ze zijn bevrijd nu als vrije wezens. Ze gaan dan natuurlijk de woestijn in. Dus Exodus praat over de 40 jaren in de woestijn die begonnen is. Ja? En Mozes die was in die 40 jaar soms ongehoorzaam. Ja? En de Leviticus die praat over de wetten. Dus op het moment dat ze gingen in de woestijn, gingen ze zichzelf organiseren, ja, als een volk. En dan kwamen er natuurlijk wetten. Dan kwamen natuurlijk numeri, waar ze dan zichzelf gingen verdelen in stammen. Dan kwam Leviticus, waar dan zeg maar de priesters de wetten gingen codificeren. En dan krijg je dan zeg maar de Deuteronomium, is waar Mozes zeg maar de kinderen van Israël roept tot gehoorzaamheid naar de wetten. En in dit geval naar de wetten van God, naar de wetten van Yahweh. Ja? Niet direct naar de wetten van het universum, maar direct naar de gecodificeerde wetten van Yahweh, de 10 geboden in dit geval. Ja? Om de 10 geboden zijn natuurlijk van allerlei soorten dingen, van de Talmud en de Zohar en al deze boeken die dan uitleggen wat bedoeld wordt met de wetten. In de hedendaagse terminologie. Mozes mocht het beloofde land niet binnen, dat is Kanaan. Ja, want ze waren 40 jaar aan het reizen en uiteindelijk moesten ze dan zeg maar naar het beloofde land, dat is Kanaan. Dat mocht hij niet binnen, omdat hij God in die 40 jaar een paar keer heeft niet gehoorzaam. Dus in enigszins heeft God hem onheilig verklaard. Ondankbare God, zou ik zeggen. Al die jaren ploeteren voor je kinderen, 40 fucking jaar. En dan vervolgens zeggen tegen mij, ik mag niet naar binnen, naar het beloofde land. Die honing en melk, waar ik dan eindelijk een beetje kan genieten. Zegt God, nee, dat mag niet. En dan gaat Mozes de pijp uit in Moab. Ja, geweldig hè? Leuke God is het allemaal.
En dan Jozua nam de leiderschap over. Wat we dan tegenwoordig Joshua. Ja, en heel veel christenen zeggen, zie je Christus in het Nieuwe Testament? Nee. Het woord Yeshua betekent niet Messia, het betekent Christus. En ik zou meer zeggen dat Joshua naar Horus verwijsde dan het heeft meer aanrakingsvlakken met Horus dan met Jezus Christus. In het zin van het uitspraak. Ja, Jehoshua Horus. Ja, Horus. Ja, in ieder geval, Jozua nam leiderschap. Ze zijn nu, zeg maar, beland in, waar we dat noemen, rondom Jordanië. Dat is in het Midden-Oosten daar. Ja, in de regio van Palestina, et cetera. Daar was er in de Jordanië daar, bevochten de Israëlieten dan, zeg maar, een nomade volk. De Amalekieten misschien, ja. Die gingen in ieder geval, er was er een volk daar en die gingen ze dan mee vechten. Daarna trokken ze naar Jericho. En hier begint dan, zeg maar, de boek van Jozua. Die praat over de strijd in Jericho. En die praat over ook de strijd van de verovering van het land Kanaan. Zo hebben de Israëlieten van Genesis tot het einde hebben ze het land veroverd. Oké. Dat was het. Mensen, geweldig. We gaan nog niet stoppen, though. Even wachten. We zijn nog niet klaar. Ik wil nog één klein detail, één occulte detail doen. Als jij de aantal hoofdstukken, en dit is puur, want de Hebreeuwse versie heeft het niet, maar ik zie het puur op basis van de Kabbala met een Q, dus het uit een christelijke, bril. De Genesis heeft 50 hoofdstukken, Exodus heeft 40 hoofdstukken, Leviticus heeft 27, Numeri heeft 36, Deuteronomium heeft 34. Als je die met elkaar optelt, dan krijg je in totaal 187 hoofdstukken. En als je die met elkaar optelt, krijg je 16. En als je 16 met elkaar optelt, krijg je 7. Dat geeft ook aan, dat zijn de codes die min of meer ook in verweven zijn. Dus de nummer 7 is het nummer van de Christus. Dus in principe, ik heb het al gezegd, die vijf boeken daar, die zijn de 5 fasen van alchemie, maar ook de 4 elementen met de 5e element, dat is dan geest. Ja? En als je dan, zeg maar, die elementen kan beheren, en als je die fase doorgaat, dan ben je als het ware een nummer 7, dat is dan de Christusnummer. Ja? 666 wordt dan voor de christendom gezien als de nummer van de beest, maar ik ga je zeggen, de kabbalistische mensen die zien het niet als een nummer van de beest, die zien het als een nummer van de natuur. Dus als jij dan de natuurwetten die worden aangezien als 666. De reden waarom de beest 666 krijgt is omdat op het moment dat jij door de natuurwet wordt geregeerd, dan ben je nog steeds een dier. Dan ben je nog niet een verheven Christus. Een Christus kan juist heerschappij nemen over. En dat is wat alle tradities ons leert om Christus te worden, zodat wij onze leven terug onder controle kunnen krijgen. Dus dan hoef je dan geen slachtoffer meer te zijn. En dan krijg je ook niet mensen zoals mensen die geadopteerd zijn of mensen die hongersnood hebben, mensen die zielig doen de hele dag. Heb je niet meer, want je hebt dan controle over je leven. Ja? Dus, oké, laat me even kijken. Boa noite, Blanca. Ja, noite. Oké, laten we toch even teruggaan. Mensen, we gaan hier... ik zeggen snel, want het is heel, heel veel. Ik heb hier tenminste de... Ja, ik heb dit... ik ben heel lang hiermee bezig. Het is gewoon ongelooflijk. Maar om dit allemaal voor jullie bij elkaar te krijgen, moest ik
Want ik had ook zelfs, ik heb dit al een keertje gedaan met een aantal mensen, maar ik heb het alleen maar samengevat. En jullie krijgen een klein beetje meer zelfs. En nu heb ik het ook op deze manier gedigitaliseerd. Daar ben ik ook heel blij mee. Dus Bereshit. Genesis. Dus eigenlijk kan je het zo zeggen, Genesis praat over het begin van de mensen. Exodus praat over het overgaan van, dus als we het op een bepaalde occultische aspect bekijken. Genesis praat over het begin van transformatie. Ja, vanuit de val, daarom praten ze over de val. En dan gaan we dan over naar, dan gaan we over naar Exodus. Dat is dan zeg maar, wanneer je dan gaat realiseren van uit slavernij naar vrijheid toe. Letterlijk, de Israëlieten waren slaven van de Egyptenaren volgens hun eigen woorden. En dan zijn ze nu vervolgens vrijgekomen. Dus het is slavernij naar vrijheid. Daar heeft het mee te maken. Dat heeft alles mee te maken. Alles op de wereld heeft te maken met slavernij en vrijheid. Pure slavernij of pure vrijheid. Niet half slavernij, een beetje slavernij of een beetje vrijheid en een beetje... Nee. Of ben je vrij of ben je niet vrij. Als je een klein beetje vrij bent, dan ben je gewoon een slaaf. Je kan ook niet een beetje half zwanger zijn. Dan ben je of zwanger of niet zwanger. Ja? Dus als jij een slaaf bent, dan ben je een fucking slaaf. Dus, en als je vrij bent, dan heb je niemand die je boven je iets kan vertellen, jou wel of niet mag doen, want je begrijpt de natuurwetten en je kan zelf op een morele manier handelen. Daar moeten we naartoe als mensheid. Daar waren we ook. En dat is de val van de mens geweest. Dat zijn we kwijtgeraakt. Al duizenden jaren geleden. En het spelletje is alleen maar gewoon herhaald. Zoals je te zien valt. Maar in ieder geval, Bereshit. Dat is dan de oorsprong. Ja? De scheppingsverhaal in de Bijbel. En nu gaan we een beetje wat technisch in. Ik heb het samengevat, nu gaan we wat technisch in. Deze dingen die komen uit in de verhalen van de Babylonische scheppingsverhaal ook. Ja? Dan praat je over de Enuma Elish. Ja? Je beschrijft de god Marduk. Ja? Die Tiamat is een soort van... Dat was hun verhaal. Dus de Babyloniërs hadden ook hun eigen scheppingsverhaal. Dus in hun verhaal heeft dan de god Marduk de wereld geschapen uit de elementen die in de heelal waren. Dus er was... En blijkbaar is dit wat we dan noemen dan, zeg maar, de asteroïde belt. De asteroïde riem. Op het moment dat je dan naar de heelal gaat, dan krijg je op een gegeven moment een riem van heel veel asteroïden. Ik hoop dat dat het Nederlandse woord is. Asteroids. Dat zijn de kleine steentjes die dan door botsingen van planeten, die blijven over. En ze zeggen dat die dan, zeg maar, de dinosaurus op de aarde die hebben verwoest. Dus die stenen. Ja, de asteroïde belt. Dus blijkbaar was dat een planeet, Tiamat. En uit die planeet heeft Marduk de aarde geschapen. Die daar dan, zeg maar, vervolgens een soort van gevangenis creëerde voor de mensheid. Oké? Ten doel de mensheid te manipuleren en te gebruiken voor zijn plannen. Wat die plannen zijn debatten daarover, zijn verschillende perspectieven daarover. Hij wou goud hebben, hij wou... als je mij vraagt, volgens mij waren ze waren gewoon vast in deze gedeelte van hun planeet. Ik denk persoonlijk dat ze hun ruimteschepen, die waren kapot gegaan, of deel van hun ruimteschepen, en ze hadden gewoon mankracht nodig. En dat verklaart ook de nood voor goud, dat ze goud zouden misschien nodig moeten hebben. De reden, die kan je dan, zeg maar, van alle soorten manieren interpreteren. Maar in ieder geval, het verhaal staat ook in de Babylonische verhaal. De Egyptische verhaal praatte ook over hoe Atum-Ra de wereld heeft geschapen uit Nun, zeg maar de chaos. Dus de waterchaos. Dus deze verhalen zijn niet nieuw. Dan heb je ook natuurlijk de Hermopolitaanse cosmogonie.
waar 8 goden de wereld heeft geschapen, waar ook terugkomt op dingense, waar ook terugkomt op, zeg maar, op Elohim. We gaan zo direct die woord Elohim bespreken. De Adamval, die is sterk, heeft sterk parallellen met Prometheus. De mensen die de film Prometheus niet heeft gezien, moet je eens even kijken naar van de Alien saga. Kijk naar de film Prometheus. Die heeft heel veel parallellen, heel veel dingen die dan dus bespreken, die ze dan halen uit de Griekse mythologieën, maar het heeft te maken met dit, Prometheus. Dit is het, Prometheus. De Adamsval. En Prometheus heeft gezegd dat hij dan zeg maar het vuur van de goden heeft gestolen en aan de mensheid heeft gegeven. Nou, in de groep goden, wat ze zichzelf dan Elohim noemen, was er eentje die had de mens lief. Tot zekere hoogte. Desalniettemin, hij had het meer lief dan de andere klootzakken. Want die andere klootzakken, die wouden ons perpetuele slavernij geven. Ja? Deze had zoiets van, ja, nou, laten we ze gebruiken voor, als we klaar zijn, tenminste kunnen ze, zeg maar, groeien in kennis. Dus ze hebben, en dan kreeg Prometheus straf van de goden, omdat hij dan de vuur heeft gestolen. De vuur staat voor kennis, mensen. Ja? Die heeft hij dan gestolen en aan de mensheid als cadeau gegeven. En dat mocht niet van de goden, want dat maakte de mensen verheven mensen gelijk aan God. En dat gaf mensen meteen ook de verantwoordelijkheid, want met kennis, vrijheid, komt verantwoordelijkheid. Ja? Dus dat is dan het verhaal daar. Andere parallellen, Abrahams hun reis in Genesis is dan parallel met de Gilgamesh-epos. En ik geef je ook voorbeelden daar. Dus als jij dan zeg maar de ding downloadt, als je dan daadwerkelijk bewijzen wil hebben, ga gewoon daar downloaden die sheets. Die worden vrijwillig gegeven. En dan kan je de parallellen zien. Want heel vaak zeggen, ja, geef me de parallellen daar. En ga ook niet zeggen als een christen, wel, de duivel heeft dit gemaakt. Oh, de duivel was heel erg bezig, zeg. Ja? Of ben jij zelf gewoon koppig om ook met een bredere oog naar dit soort dingen te zien. Het getuigt gewoon dat die verhalen niet nieuw zijn. Dat is wat ik wil zeggen. Deze hele verhaal van Genesis, daarvoor was er al. Ja, het was voordat deze mensen kwamen, waren die verhalen al in omloop. Ja, dus ga niet blind staren met deze boeken, jongens. De verhaal van Gilgamesh, ja, de Abrahamse reis, letterlijk Gilgamesh, die was de koning van Uruk. En Abraham verlaat Ur. Dat is dan, klinkt heel erg gelijk ook zelfs. Het is gewoon ongelooflijk gewoon. Anyway. Laten we even praten over het begrip Elohim. In de westerse wereld, dit is vertaald als God. En het is foutief vertaald. Ik denk dat heel veel mensen hebben dit al misschien gehoord. Maar Elohim is een meervoud, mensen. We gaan daar hierover niet moeilijk doen. Je hebt de He ertussen, de Elo en de Im. Alles wat Im staat, betekent meervoud. Is dat zoals wij EN hebben. Lopen, krijgen, wat nog meer? Boeken. Ja, dat is dan de Im in het Hebreeuws. Wat wij niet kennen in het westerse wereld is een dualistische vorm. Wat ik eigenlijk mist. Want dat getuigt over... Deze mensen proberen alles te verweven met de natuurwetten. Daarom is het ook zo quote-unquote ingewikkeld. Maar het is niet ingewikkeld als je eenmaal de natuurwetten begrijpt. Want je hebt natuurlijk man en vrouw. Dat is een dualistisch... We hebben goed en slecht. Dus je hebt de eenheid... De enkelvorm, de dubbele vorm en de meervoud. Ja? De dubbele vorm is Ayim. Daarom heet Jeruzalem. Ja? En je hebt dit ook in Hashamayim, dat is de hemelen.
wat was water ook alweer? Ik ben vergeten eventjes. Maar Hashamayim is hemelen. Maar in principe is het 2 hemel. Bovenhemel en beneden hemel. Water ook. Dat woord is ook een im-woord. Ayim-woord. En dat is het bovenstukje en het benedenstukje. Ja? Dus Elohim is meervoud. Het is niet Elohim. Dus het is niet 2. Het is ook niet 3. Het is meervoud. Het is meer dan 2. Ja? Als het meer dan 2 is, en christenen zullen zeggen, wel, dan is dat de 3-eenheid. Nee, de 3-eenheid is dit nog niet. Ja, ik weet dat mensen dat heel graag willen geloven. Nogmaals, je wil geloven wat je wil geloven, omdat je natuurlijk in die doctrine is gebracht. De 3-eenheid is niet eens een concept die nergens in de Bijbel naar voren komt. Het is letterlijk gebracht in de christendom als een doctrine. Ja, een geleerstof. Ja, dus de Ayim, Jeruzalem. Dus de reden is waarschijnlijk omdat er een boven Jeruzalem had en een beneden Jeruzalem. Jeruzalem is in tweeën verdeeld. Misschien zelfs nog steeds. Ja? Dus begrijp deze concepten en dan begrijp je gewoon deze dingen beter. Ja? En de Elohim is natuurlijk meervoud en het verwijst ook laat ons. Dus het is niet één God, het zijn meerdere goden. Waar ik naartoe wil gaan is dit. De Jodendom is niet een monotheïstisch geloof. Het is een monolatrie. De Joden hebben één God gekozen die Yahweh heet uit meerdere goden. Het is een lab van geneticus of genetische mensen, genetische wezens. Die kunnen met DNA omgaan, die kunnen DNA manipuleren. Kan ik lekker zeggen nu. Want we kunnen makkelijk praten. En ze hebben zichzelf als goden verklaard aan de dommere populatie. Die waren dan zeg maar de Homo sapiens sapiens toen de tijd. Ja, en nog steeds. En die uit die, laten we zo zeggen, hoe noem je zo iemand die in het laboratorium werkt? Zo'n laborant, hopelijk dat dat het woord is, hebben ze eentje gekozen als hun god. Als hun god. Dus eigenlijk wat ze hebben gezegd is van, weet je, jullie allemaal zijn een beetje te veel. Ik ga op één focussen en dat ben jij, meneertje Yahweh. Ja? En Elohim beschrijft het hele bundel en Yahweh beschrijft eentje. En daarom is Yahweh, die is jaloers, die vraagt gehoorzaamheid, die heeft hun de beloofde land beloofd, die heeft hem al deze dingen beloofd die ze dan letterlijk namen en ze gingen het uit fucking voeren in de echte wereld. En zo komen we tot de fucking dag van vandaag, waar wij nu zeg maar in zitten. Snap je dat nu? Als je deze dingen begrijpt, dan ga je echt niet dit hele oorlog bullshit ondersteunen hoor. Zo zie je, hè? Als je kennis man. Deze wezens, die hebben natuurlijk hun kennis overgebracht, hun woorden overgebracht naar deze wezens, naar de Homo sapiens sapiens, in dit geval de Israëlieten. En die hebben ze dan gecodeerd. En het is een beetje hun handtekening. En dan zie je hier, dat is dan zeg maar, ik geef je een heel snel een voorbeeldje hier van die codes. Ze noemen dat zeg maar gelijk afstand letter sequence. Ja, dat heet dan de equidistant letter sequence in het Engels. Dus gelijke afstand letter sequenties. Ja, klinkt niet eens in het Nederlands, maar ik heb het proberen uit te vertalen. En wat betekent is dat je pakt de Hebreeuwse letters om de zoveelste letter. Ja, dus je pakt een nummer en dan ga je dan bijvoorbeeld, je pakt de eerste letter en dan ga je 49 letter verder en dan weer 49 letter verder en dan doe je dat met de 5 boeken van de Bijbel. Als je dat doet, dan krijg je verborgen boodschappen. Dit gaat heel ver. Sommige rabbieën die voorspellen zelf de Holocaust erin. Gaat heel ver. Maar wat ik leuk vond, toch wel bemoeite waard om te laten zien, is deze. Dat als je 49 letter pakt en elke 49ste letter pakt in Genesis, ja, en voor de eerste, laten we zeggen, 5 letters die gevonden zijn, zeg maar, dan krijg je het woord Torah. En dan, als je dat doet in Exodus, krijg je ook Torah. Leviticus kom ik zo op terug. Dan ga je naar Numeri, krijg je ook Torah.
en Deuteronomium krijgen ook Torah met 49 afstandletters. In het begin van het boek. Dus Torah, Leviticus overslaan, Torah. In Leviticus delen we die 49 door 7. 7 keer 7 is 49, dus de 7. En dan gaan we met de lettercyclus van 7 doen. En dan krijg je Yahweh. Voor mij is dat een klein beetje toeval, want waarom niet allemaal 49? Maar goed, laten we dit, zoals ze zeggen in het Engels, indulge me. Dan krijg je het woord Yod-He-Vav-He. Dus dan verwijst de Torah als het ware naar Yod-He-Vav-He. Ja? Dus de Torah als het ware is de gecodificeerde wetten van die ene God, Yod-He-Vav-He. Die niet de creator is van de fucking wereld. Die dat één van de zelfgeproclameerde geneticus, laboranten, die een hogere of een ander wezen was geen mensenras in ieder geval, was een buitenaardse wezen die zichzelf als een god heeft verklaard. Die is het. Dit is een wet. Al deze boeken, na Genesis komt Exodus, waar ze dan zeg maar in de woestijn waren, en daarna komen alleen maar wetten, alleen maar hoe je moet gedragen, enigszins, want Yahweh wil zijn eigen koninkrijk opzetten, zodat hij kan regeren op aarde. Zodat hij tot de dag van vandaag regeert op aarde. Door verschillende koninkrijken. Door verschillende zeg maar, afstammelingen van zijn afstammelingen. Sorry. Door verschillende kinderen van zijn genealogie. Ja? Maar goed, ik vond het leuk om het te bespreken. Dan heb je natuurlijk numerologie, getal 7, die komt overal naar voren. 777. Niet vergeten, 666, net heb ik verteld, wordt niet direct gezien als het nummer van de beest. In het christendom, omdat dit in de openbaring, tegen die tijd ga ik bespreken. Maar in de openbaring, de Griekse letters, die ook nummers zijn, die summeren tot 666. Maar ik ga ook een alternatieve kijk daarnaar geven. En dan kan je iets anders ernaar zien zelfs. Want, maar goed, de 666 is een nummer van natuurwet. En als jij de natuurwet, als je beïnvloed wordt door de natuur, dan ben je automatisch een beest. Ben je instinctief. Dat is eigenlijk de reden waarom ze het ook beestgetal noemen. Ja. En dan heb je ook zoiets van 77 namen van God. Die ga ik nu niet erover hebben meer. Maar wat ik wel over ga hebben heel snel, is de kamp van, wat ze noemen dan de Yahweh, en de kamp van Elohim. In de magie van Salomo, in de kabbalistische magie-traditie, heb je te maken met deze 72 namen van God. En die vormen deel van wat ze dan noemen dan de Shem Ha-Maporesh. Shem Ha-Maporesh. Shem Ha-Maporesh. Ja. En volgens hun willen ze de traditie, de vibratie van die namen, die hebben allemaal een betekenis en die hebben allemaal een magische effect op de creatie. Ja? En die namen die beginnen allemaal met il, of die eindigen allemaal met il, of die hebben ja in hun, in de vibratie. Wat heeft te maken met die uitspraak. Heel veel mensen zeggen ook dat Yahweh de ademhaling is, ja. Ja, dus het zijn al die theorieën, al die dingen. Wees voorbereid voor die dingen. Maar in ieder geval de personificatie van Yahweh die rondliep. Ja? Want misschien de ideeën zijn bevorderend voor de transformatie van de mensheid. Maar de wezen die rondliep, die deed alsof hij God was, die was gewoon een kwaadaardige wezen. Een punt. Ja? En dan hebben we natuurlijk ook de andere code in de Yahweh zelf. Dat noemen ze ook de tetragrammaton. Met die 72 namen. De tetragrammaton hebben we over gehad, mensen. Dat is dan zeg maar de Yod-He-Vav-He en de Atsilut en de Bria en de Yetzira en Asahia in de vorige seizoen. Dus daar ga ik echt niet erover hebben. Maar zit in de sheet, zodat het volledig is voor de mensen die alleen maar de sheet downloaden. Ja. Ook interessant, gecodeerd in de Genesis. Voordat we naar Noach komen. Als we de generatie van Noach, daarom was ik daar net, heb ik de samenvatting gegeven en de generatie van Noach gevolgd, want ik wou dit eventjes laten zien. Er zijn de lijstnamen van de generatie van Noach met een diepere betekenis. Dus de eerste mens was Adam, daarna uit de afstammeling van Seth komt Noach. Dus dan hebben we Seth, Enos, Kenan, Mahalalel, Jered, Enoch
Methuselem, Lamech en dan krijg je Noah. En dan krijg je daar de betekenis. En dat kunnen we vertalen als de boodschap daar beneden. De mensheid is aangesteld als sterfelijk en gebonden in verdriet en slavernij. Dit is Yahweh of een van die Elohim-wezens die jou aan het vertellen bent door het coderen van die verhaal. Hierin. Ja? Is gebonden in verdriet en slavernij. Maar God zal hem zegenen met initiatie en wijsheid. Of God zal dalen en zegenen met initiatie en wijsheid. Sterk verhaal, sterk correlerend met Prometheus, die dan het vuur, de kennis aan de mensheid heeft gegeven. Ja? Sterk met het verhaal van Eva, die dan gegeten heeft van het boom des kennis. Ja? En die zal dan dalen om hem de kennis te geven, waarna de dood van zijn ego een krachtige keerpunt zal zijn en vrijheid en ware rust zal heersen. Daarna, nadat je ego dood is gegaan en dat je die kennis van natuurwetten, van het begrijpen van hoe de universum in elkaar zit, tot je neemt, je ego aan de zijkant zet, stoppen met de stomme religie. Zelfs hun zegt dat. Ik weet niet wat nog meer ik moet geven, mensen. Dan hebben we Shemot. Shemot is het overgang naar vrijheid. De Exodus uit Egypte. Ja. Mozes vertegenwoordigt eigenlijk de ingewijde trouwens. Degene die ingewijd is. En die dan zijn reis start naar transformatie. Ja. En de eerste wat Mozes doet is de 10 geboden krijgen van God. De eerste wat je moet doen wanneer je gaat transformeren. Wat? De wetten van de kosmos begrijpen. Dat is wat Mozes representeert. Ja? Het is een roeping. Een roeping tot eigenlijk, wat je kan zeggen, bekering. Tot het begrijpen hoe de universum werkt. En dat jouw gedrag moet harmoniseren met die van de kosmos. Je kan het God noemen wat je wil. Maar niet met de regering. Maar niet met al die andere wezens. Maar het heeft te maken met de wetten, de principes van het universum. Als je ermee harmoniseert, dan krijg je geluk, dan krijg je liefde en harmonie. En als je er tegenin gaat, dan krijg je al die ellende die we tot nu toe krijgen. Ja, dat is dan het verhaal van Mozes. De 10 plagen hebben te maken met de alchemische transformatie. Ja? De water in de bloed is de vernietiging van illusie. De kikkers, overvloed van ongecontroleerde emoties. In de tarot hebben we erover ook gehad. De luizen, dat zijn de materie wordt ontzuiverd. De vliegen, dat is een element lucht. Ja? Verstoring van intellect. Dus je gedachte is gewoon gecorrumpeerd. De innerlijke, de zweren zijn de innerlijke en uiterlijke strijd. Dit noem ik eigenlijk zelfs niet eens de alchemische. Dit zijn de demonen van mensen. Ja? Waar mensen moeten gaan veroveren. Je moet dat gaan veroveren in je leven. Hagen en vuur, dat is het element vuur, verwijst naar een zuivering van de ziel. Je moet je ziel zuiveren, de sprinkhanen, vernietiging van oude patronen. Duisternis, het betreden van de ad. Dus je moet jezelf, dat is de kluizenaar, je moet jezelf afzonderen en kennis tot je nemen. En de dood van de eerstgeborenen. Dus afleggen van van de oude zelf. Je laat je oude zelf, de eerste zelf, laat je achter. Je moet hergeboren worden. Ja? Je moet de tweede zoon worden, als het ware. De sterrenzoon. De zoon van de creator zelf. Niet van Yahweh, die geneticus en die laborant, maar van de creator zelf. We moeten een licht zijn. Ja? Het verhaal gaat, dat Genesis, het is eigenlijk het creëren van onze gevangenis. Ja? Dus dit is eigenlijk ons gevangenis. Daarom kunnen we niet eruit. Daarom zijn we, het is allemaal verdomd moeilijk om uit dit gevangenis te gaan. Want ze hebben ervoor gezorgd, en als je Elon Musk zelf hoort, met SpaceX zegt hij van, als je de aarde ziet, lijkt het alsof die gecreëerd is, dat mensen eruit niet mogen komen. Niet mogen gaan. Want ja, meneertje Elon, het is voorbedoeld. Het is voorbedoeld. Ja, meneertje Elon. Het is een gevangenis. En we moeten gewoon, en de manier hoe we eruit kunnen komen, graag gedaan, het Helmut. Het is
het is voor bedoeld. De kennis is voor bedoeld. De Prometheus heeft de kennis gegeven, zodat we uit deze matrix kunnen gaan uiteindelijk ook. Maar dit zijn de plagen, dit zijn onze demonen die de mensheid mee kampt. En dit is het probleem, dat we tot de dag van vandaag niet eroverheen kunnen. En dat maakt het verhaal verdomd moeilijk gewoon. Uittocht uit Egypte natuurlijk is het overgaan van slavernij naar vrijheid. En 40 is altijd een nummer van zuivering. Als je je lichaam wil zuiveren, om 40 dagen kan je gewoon... daarom heeft Jezus ook 40 dagen in de woestijn gevast. Ja? Dus 40 is de nummer van reiniging. Al deze nummers die herhalen zich overal weer, keer op keer. Ja? De Rode Zee-splitsing. Onderscheid maken tussen goddelijke en materie. Ja? Het splitsen daarvan. Hemel en aarde uit elkaar halen. Ja? Dus dit is de uittocht. De uittocht dat is het. Vayikra, dat is dan, wat is dat? Leviticus. Leviticus gaat alleen maar over de wetten voor de priesters. Die gaan we heel snel er doorheen. Ja? Want ik vind het persoonlijk... en de wetten die hebben heel veel te maken met de Egyptische Ma'at. De negatieve bekentenissen van Ma'at. Ik zal mijn buurman niet vermoorden. Ik was trouw aan mijn huis. Ik heb, weet ik veel... die 10 geboden zijn letterlijk genomen van de Book of the Dead. Eigenlijk, de Book of the Dead is niet eens... de Book of the Dead, Heruperet, dat... ik weet niet waarom ze dan de Book of the Dead hebben vertaald. Er is een reden waarom deze mensen dat hebben gedaan, maar ik denk dat het te maken heeft dat het de bekentenissen waren wanneer iemand doodgaat in Egypte. Maar in Egypte zelf wordt het niet... De vertaling is ver van. Hetzelfde omgekeerd. Het betekent... de Book of the Dead betekent... De boek van de dood betekent... als je het letterlijk vertaalt vanuit de hieroglyphen... is dat de boek van het eruit komen in de daglicht. Dus het is de omgekeerde. Maar goed. In het Engels, the book of the coming forth by day. En het heeft te maken met op het moment dat iemand, en ik denk dat daarom dat ze dan de Book of the Dead hebben genoemd, of de boek van de dood, omdat op het moment dat iemand dood is gegaan, dan gaat hij eigenlijk, moet hij eigenlijk voor Ma'at staan en zijn hart wordt gewogen tegen een veer. En Ma'at is representatief voor de natuurwetten. En daar komt de schaal vandaan ook. De schaal tot de dag van vandaag in de juridische circuit gebruiken. En die weegt. En dus onze hele cultuur is ook gebaseerd op deze dingen, mensen. Het is ongelooflijk gewoon. Oké. Zo, in ieder geval, het komt direct ervan. Dus de Torah eigenlijk als geheel is een code voor spirituele... ja, Helga, hoe gaat... de code in het algemeen is een spirituele zuivering. Spirituele zuivering is dat. Oké. De kabbalistische betekenis van de wetten. Ja, natuurlijk, de 7, 12 hebben we een beetje al gehad. 49, misschien is dit ook wel een leuke om te vertellen. De nummer 49 is ook heel belangrijk in de Kabbala en ook in de Joodse geloof. Die krijgen ook heel vaak in de... Maar dan ga je begrijpen, deze wetten en deze feesten, die kan je dan beter gaan begrijpen, want deze feesten die worden dan overgenomen, tenminste deel ervan, in de christendom ook. Dus je moet het dan begrijpen waar de oorsprong van die dingen zijn. En dan heb je dan 49, is 7 keer 7, 7 weken van 7 Shabbat. Dat noemen ze dan een Shavuot. Dus we noemen dat ook de omertelling. Dit is dan de omertelling. De 49, daar heb je ook verspreid in de boek van Leviticus.
En het heeft te maken met de zevende week is een rust. Je kan zelfs zeggen, een rust, op de rustdag van de zevende week. Ja, is helemaal een rustdag, zou je zeggen. Ja, ik bedoel, ik weet niet hoe ik het anders moet zeggen. In het Hebreeuws heet het dan de Sefirat HaOmer. En daar geef je dan de Omer als offering. En dan geef je dan zeg maar de Shtei HaLechem. Lechem betekent brood. Shtei HaLechem betekent 2 brood. Dus je geeft 2 brood als offer. En je geeft de eerste oogst, Omer, als offer. Of de zevende van de zevende. Shavuot. Dat is een feest na Pesach. Ja? Pesach is wat wij vieren Pesach. En de Joden vieren 49 weken later de Omerfeest. Ja, vanuit Pesach. Dus het is, zo wordt het een beetje 7 keer 7. 49, de Omertelling. Maar goed, je hebt natuurlijk de 50ste jaar. Dat is dan de jubileum. Dat is een jubeljaar waar vrijheid gevierd wordt van slavernij. Ja? Ik weet niet wat ze vieren, we zijn nog steeds in slavernij, maar goed. Enfin. Het wordt wel gevierd, mensen. Dus Leviticus gaat alleen maar over de concepten van zuiverheid in een spirituele zin. Zuiveren van je geest. Daarom zijn de rituelen gemaakt, de offersystemen. En al deze perioden worden dieren geofferd, mensen geofferd, kinderen geofferd. Deze dingen waren normale praktijken, mensen. Ja? Die worden geofferd, want deze dingen waren eten, letterlijke eten, voor deze wezens. Je bent eten voor hun. Net als jij de koe eet, ja, eten ze jou. Dus ga je nagaan. Want ze vindt jouw vlees lekker zoet. Dat is wat ze vinden. Bamidbar, dat is dan zeg maar nummerie. Nummerie gaat natuurlijk over beproevingen. Het gaat alleen maar over beproevingen. Je ziet het ook, wanneer ze in de woestijn zijn. Nu zijn de Israëlieten in de woestijn, trouwens. Ze zijn uit Egypte gegaan, het is Exodus, en dan komen ze in de woestijn. En Mozes heeft problemen om deze mensen onder controle te krijgen. Want ze waren gewoon één en al, gewoon gek gewoon. Ja, en Mozes die was een aantal keren boos, daarom heeft God hem niet meer in de Kanaan laten komen, want hij heeft niet gehoorzaamd. Maar op een esoterische manier, dit is de beproevingen. Je zag de 10 plagen, die 10 plagen, die zijn de demonen, die krijgt iedereen mee te kampen. Iedereen krijgt dat mee te maken. En de vraag is, ben je het waard? Ben je het waard om de Christusfiguur te worden? Dus je wordt dan beproefd. Het leven is een soort beproeving. Ben je het waard om zeg maar de gift te krijgen van daadwerkelijke vrijheid? Dat is eigenlijk wat er hier gedaan wordt. En ze gingen 40 jaar gewoon rondreizen, hoor. Want ze waren nog steeds, ze hadden slavenmentaliteit. En dat is wat wij ook aan het doen zijn. We zijn aan het van de Koninkrijk van Rome naar Republiek van Rome, naar de Imperium van Rome, om vervolgens weer de fucking shitzooi Koninkrijk van Rome te doen. Dat noemen we de Koninkrijk der Nederland. Ja, het is gewoon een fucking vicieuze cirkel en de matrix wordt weer gewoon fucking start. En dan mensen zeggen tegen mij, waarom ben je fucking boos? Omdat we dom zijn. In Numeri gingen ze dan zeg maar ook de volken zeg maar delen, want ze zijn nu bezig zichzelf klaar te maken om Kanaan over te nemen en te vestigen in Kanaan. In Kanaan, en wat we nu Palestina en ook Israël noemen, daar werden ze verdeeld in de 12 stammen die hier zijn. De 12 stammen zijn niet echt de 12 stammen, mensen. Sterker nog, er zijn zelfs aan het mijn einde sheet vertel ik dit ook, dat er zijn geen bewijzen van de aartsvaders. Er zijn geen archeologische bewijzen te vinden. Wat verwijst heel sterk
dat de Joden hun verhalen hebben gepakt uit de culturen die in de buurt waren. Ja, de Isis-cultuur van Egypte, de Ra-cultuur van Egypte en de Il-cultuur van de Babyloniërs. Ja, dat is wat Israël vandaan komt. Dus dit zijn de zodiac. Wat ze dan in de Bijbel niet de zodiac noemen. In Job, zoek dit op. In Job noemen ze het Mazzaroth. Okay? Mazzaroth is de zodiac. Wat elke christen tot de dag van vandaag vindt, dat het allemaal duivels is. Zit in je Bijbel hoor. Hartstikke duivel, dan moet je de Bijbel niet meer lezen, zou ik zeggen. Ja? En elke hoe noem je dat? Elke stam vertegenwoordigt een maand. En elke maand is een zodiac. En elke zodiac die heeft een betekenis. Ik ga niet op in deze podcast. Omdat ik deze dingen al in de eerdere podcast heb onderbouwd en uitgelegd. Het is hier als volledigheid. Als je alleen maar deze sheet downloadt, dan heb je hem. En dan hebben we natuurlijk de tabernakel. Dat was ook iets dat heel erg gestrest werd. Je moet begrijpen dat de tempel, die was er niet in de woestijn. En de Joden die hadden de tempel nodig in de woestijn om offers te brengen. Om dieren te moorden, om mensen te moorden. Dat hadden ze nodig. En ze zijn uiteindelijk omgegaan door de Abrahams verbond, zijn ze overgegaan van mensenoffering. Daarom heeft God gezegd, ga Isaac offeren. Dit is een mens. En dan hebben ze is dan de overgang van mensenoffer naar dierenoffer. Alsof dat beter is. Maar goed, ze hadden dan een tempel nodig, dat ze dan de tabernakel noemen. En daarin kwam de ark, de ark van het verbond te zitten in de heilige der heiligen. En uiteindelijk werd het ook de tempel, de eerste tempel, de tweede tempel. En nu zijn ze ook met de derde fucking tempel bezig. Dus het verhaal wordt gewoon herhaald weer. Ja? Die vertegenwoordigt het lichaam van de mens. De heilige der heiligen is dan zeg maar de bewustzijn. Dat is waar God zelf binnenkomt. En het is verdeeld in 4 aspecten. Die hebben dan de Atsilut, de Bria, Yetzira en de Ilaïa. Letterlijk in mijn Kabbalah-serie heb ik de mens tussen deze 4 werelden geplakt. Letterlijk. Dus ik ga hier ook niet te veel tijd in steken. Ga maar andere podcasts bekijken van Kabbalah. Kabbalah is sterk verweven met deze serie. Sorry hoor. En de laatste is Deuteronomium. Dat is Devarim. Dat is het eenheid krijgen met kosmischheid, met kosmische krachten. Met de echte creator van de wereld. Eenheid creëren daarvan en daarmee. Orde brengen op aarde. Door middel van vrijheid, door middel van licht brengen. Mensen uitleggen wat goed gedrag is of een slecht gedrag is. De natuurwetten begrijpen. Niet stelen, want dat is één wet. Als je praat over, laat me het even zo zeggen. Als je praat over de Yahweh God, hij vraagt 10 geboden dat je daaraan moet houden. En dan als je dan de Talmud achterwege houdt en al die andere onzinboeken die de Joden erbij hebben gezegd, waar je dan zeg maar de 120 miljoen fucking wetten die je daar aan moet houden. Een doodnormale Jood, die zou de 10 geboden respecteren. De creator of the universum die vraagt je 1 fucking wet te respecteren. 1. En we kunnen dat niet eens. En weet je wat de wet is? Niet stelen. Steel elkaars vrijheid niet. Steel elkaars eigendommen niet. Steel niet gewoon. Dat is de enige wet die je moet respecteren. Steel elkaars keuzes niet. Steel mijn opties niet. Steel mijn leven niet. Dat moet ze moorden. Steel mijn deugd niet. Dat noemen ze rapen. Of verkrachten. Maar nee. We willen de bibliotheek van Nederland willen we helemaal, van al die wetten, willen we gaan onderzoeken en kijken als we een betere leven kunnen krijgen. Nou, heel veel succes zou ik zeggen. Want het gaat gewoon niet op zonder die ene wet. Dat is de wet dat iedereen moet gaan volgen nu. Iedereen.
We gaan afronden met Deuteronomium. Dus dan heb je dan de goddelijke hernieuwing. Want ze hadden heel veel problemen om deze... Want ze stelen natuurlijk. Ja, en met al die wetten van Yahweh en zo dingen, dan kan je natuurlijk geen morele mensen krijgen daar. Dat kan niet. Je kan niet immoreel zaaien en dan immoraliteit zaaien en moraliteit oosten. Net als nu. We kunnen niet immoraliteit zaaien en denken we dat we immoraliteit gaan oosten, hoor. Of stelen. Belastingdienst is stelen. En dan als jij dat deel meeneemt van het potje en het betalen daarvan, dan ben je deel van het steelprogramma. En dan krijg je geen morele samenleving. En klaar, dan blijf jij als een mens voor altijd en eeuwig perpetueel van het systeem. Hun gaan zeggen tegen jou wat de fuck je moet doen. Dus Deuteronomie is een soort herhaling van de wet die ze dan al hebben gekregen in Leviticus en Exodus. Die wordt als het ware in dit boek herhaald. En het heeft te maken met woorden en ook uitspraak en dat soort dingen. Maar hier krijg je ook een heel bekende tekst. Dat is dan het Shema. De Shema, hier heb ik een mezuzah. Kan je hier zien. Glenn, hoe kom je er aan? Laat me kijken als ik het kan zoeken. Ja? En hier zie je dan zeg maar een soort van, ik zou zeggen een soort van geheime tekst. De Shema eigenlijk. En die heb je in het Hebreeuws hier. En dan krijg je hier, zeg maar, kijk, als ik het goed kan laten zien. Ja, dit is de Shema. Die wordt dan, zeg maar, in zo'n mezuzah. De Joden, die praktiserende Joden, die krijg je dat hier. Ja. En die zetten dan, zeg maar, bij hun deuren. Als een soort herinnering, als bescherming. Ze zijn ook een klein beetje, hoe noem je dat, bijgelovig. Maar het is als bescherming, maar ook als herinnering van dit verhaal. Van de wet van God die herhaald werd in het Mozes de Israëlieten herhaalde, om ze dan zeg maar te herinneren dat als ze dan gehoorzamen, dat ze gezegend worden. Maar met andere woorden, als ze fucking gaan stelen, dat God hun de buit van de oorlog aan hun zal geven. Dat is het. Want we moeten dingen gewoon duidelijk gaan bespreken nu, want anders begrijpt men gewoon niet, hè. Maar ik geef jullie een diepere betekenis van Deuteronomium die meer esoterisch is en dat uiteindelijk de daadwerkelijke lessen uit de Egyptische tijd is komen vallen te komen in het boek van Deuteronomium. Ja? De essentiële les is dit. Wanneer je zeg maar besluit om volgens de natuurwetten te leven, doe je dat omdat je begrijpt en niet omdat je gedwongen wordt. Dat is de hele les. Ja? Dat is het centrale betekenis van gehoorzaam. Omdat je begrijpt hoe de universum werkt en dat het ten gunste is van je eigen groei en van je eigen leven. Ja? Je gaat niet iets doen omdat iemand je dwingt om te doen. Je gaat doen omdat je iets begrijpt. Ja? Als jij begrijpt hoe je een object in de lucht kan krijgen, een vliegtuig bijvoorbeeld, dan pas kan je een vliegtuig maken. Maar je moet nog steeds de principes van de aerodynamiek moet je dan volgen. Ik hoop dat ik het goed heb vertaald. Aerodynamiek. Die wetten, die principes, die moet je nog steeds gehoorzamen. Je ziet, natuurwetten kan je niet eromheen, mensen. Ze zijn altijd daar, inherent in de natuur. Jij moet leren en volgens die wetten, en dan komen nieuwe dingen naar voren. Ja? Dan komen nieuwe technologieën, betere technologieën die we nu hebben. Al die technologieën die we hebben zijn allemaal ouderwets, man. Al die dingen hoe noem je dat? Elon Musk doet, allemaal ouderwets. Denk even over na. Je kan gewoon fucking teleporteren, man. Je bent gewoon in 1 seconde in fucking Mars of zo. Maar nee, dat willen we niet. We willen ons hele leven, 100 jaar bezig zijn met een fucking Jezus Christus, man. En ik weet dat mensen belachelijk gaan maken over deze teleportatie, omdat het natuurlijk
Het is nog steeds niet daar in de mensen bewustzijn en in de mensen, zeg maar. Dus daarom, ik begrijp het, maar let op die informatie tenminste. Ga gewoon lekker lachen, ga gewoon verder. Ja? En uiteindelijk heeft het te maken met de vrijheid, de vrije wil. Om te kiezen voor de wetten of te kiezen voor. En ik heb hier bewust de duivelkaart gebruikt. Omdat je daar ziet die twee, de dualiteit, de keuze weer. De dualiteit. En die wordt zelfs nu, zeg maar, we worden zeg maar gebonden gehouden. Ja. Mensen, oh ja, dit is het laatste boek. Oh, dit is makkelijk. Dit is de eerste boek buiten de Pentateuch, buiten de Torah. Dat is dan het boek van Jehoshua. Dat is dan eigenlijk de Christus. Dus als jij die start hebt gemaakt om te transformeren, in Exodus de wet hebt genomen te bestuderen, ben begonnen en je oude zelf hebt verlaten. In Leviticus je zielzuivering heeft plaatsgevonden. En dan Deuteronomium, zeg maar, Numeri, zeg maar, weer voorbereiding voor de eenheid. Dus de beproevingen hebben voldaan. Dan in Deuteronomium is dan de eenheid met goddelijkheid. Dan is Sefer Jehoshua de eerstvolgende logische stap. Is de eerstvolgende logische stap. Sefer Jehoshua betekent boek van Yeshua. Ja. En Sefer is boek trouwens. En Jehoshua is dan de naam Joshua. En Jehoshua is Yahweh en dan de Shin. Yod He Vav Shin He. Jehoshua. Ja. En dat is letterlijk de Christusfiguur. Ja. Dus dat is wanneer je dan zeg maar één bent met heiligheid, met divinity, met de goddelijkheid, dan ben je klaar om te strijden voor divinity. Wat ik ben aan het doen ben, is eigenlijk, kan je zeggen, ik ben een strijder. Ja? Want we moeten tegen de zeg maar, gevestigde orde, moeten we dan zeg maar, gaan strijden. Nu, want als wij dat niet doen, dan is de eerstvolgende stap is vernietiging. Ja? En dan zie je ook keer op keer, op het moment dat, zelfs in de boek van de Bijbel, dat de Israëlieten zeg maar, niet de wetten van de God, in dit geval hun eigen God, maar in het grote scala de wetten van het universum volgen, dan komen we terug in de vernietiging. Daar gaat het over. Ja? Daar gaat het helemaal over. En ik denk dat we nog één sheet hebben. Is deze. Oh ja, dat is het verhaal van Jericho. Ik heb je verteld, Mozes is natuurlijk overleden. Jozua heeft het overgenomen. Zijn ze binnengegaan in Jordanië. Een volkje daar gevochten. Verder gegaan naar Jericho. En Jericho had een hele hoge muur. Konden ze niet verder. Dus gingen ze dan 7 keer. Kom 7 weer eroverheen. 7 keer eromheen. Dus nummer 7 is hier heel cruciaal. En dan gingen ze dan zeg maar met wat ze dan noemen de shofar. Dat is dan zeg maar het plaatje dat je daar ziet aan de rechterkant. Gingen ze blazen en de muren gingen naar beneden. Dus voor de Jodendom, dat was ook een vorm dat een teken dat God hun het land van honing heeft gegeven. Maar de esoterische aspect daarvan is natuurlijk de spraak. De 72 namen, uitspreken van de 72 namen van de Kabbalah, van de Sham HaMaporesh. Dat is dan zeg maar de magie-traditie van de Kabbalisten. Is geluid natuurlijk heel belangrijk en hier komt het op terug met de 72 heilige namen. Hun gingen dan schreeuwen en God gaf hun dan zeg maar hoe noem je dat? De verovering en de heerschappij over Palestina. Die hedendaag Palestina. Dus ze hebben Palestina veroverd. Dat betekent ze hebben het gestolen. Dat betekent het was niet van hun en ze hebben het gestolen. En dat betekent dat ze tot de dag vandaag nog steeds beweren dat iets dat gestolen is 10.000 jaar geleden nog steeds mag. Ik heb jullie achtergrondinformatie gegeven. 2 uur en fucking 20 minuten. En ik hoop dat dit nu once and for all duidelijk is voor iedereen. En als je 1 people kent daarbuiten die niet begrijpt, geef hem ze deze link en laat ze dat zeg maar dat hier naar kijken.
De diepere esoterische gedeelte van dit boek is natuurlijk het beloofde land. Als de staat van bewustzijn die je krijgt. Honing en melk, ja, is van slavernij ben je dan zeg maar naar vrijheid gegaan. Door de uittocht uit Egypte. Ja, en je hebt dan zeg maar je emoties, je beestelijke zelf heb je dan veroverd. Dat gaat de verovering over. De Christusfiguur is een veroveraar. Het is iemand, maar van de zelf. Niet van andere mensen eigendommen. Ja? En dit is ook het probleem van geloof. Heel vaak deze traditie praten over iets daarbinnen. En dan vertaalt men dat als iets daarbuiten. Continu moet ik mensen verwijzen dat deze dingen die hebben te maken met de innerlijke transformatie. Je kan het niet nemen. Zelfs dan is het niet zinnig. Archeologen en wetenschappers die hebben geconcludeerd, heel veel van ze, dat de verhalen van de Bijbel niet allemaal volgens de tijdlijn conclusief is. En dat betekent dat ze dan geen conclusie kunnen trekken en niet kunnen zeggen dat het daadwerkelijk gebeurd is. Dat is één. Ten tweede, de verhalen van de aartsvaders, Abraham, Isaac en Jacob, er is nergens te bekennen, nergens te vinden waar ze waren en waar ze hebben. Ze zijn naar Egypte gegaan, bronnen, nergens zijn deze dingen te vinden. Ja? Sterker nog, Mozes, die lijkt heel erg op Sargon, die de koning was van de Akkadische stam. Ja? Sargon was een koning daarvan en zijn verhaal lijkt verdomd veel op die van Mozes. Ja? Jozua is gewoon de Horus, daar heb ik ook al over gehad, of de Helios, of de Shemesh. Het zijn allemaal verhalen die daarvoor kwamen. En nu zijn ze opeens echte wezens die rondliepen in de aarde. En daarom hebben wij dan recht op die eilanden. Of recht op die Palestina. En recht op alle soorten plekken dat niet van hun is. Ja, we moeten gewoon stoppen met stelen. Dat moeten we gewoon. Astrologisch gezien kan je Abraham zien als de tijd van de Aries, Mozes de tijd van Taurus en Jozua de tijd van Leeuw. En het past ook heel goed met hun archetype. Oké, mensen, dat is het voor vandaag. Few. Dat was echt heel veel. Maar het was een knallend. Ik ben blij dat ik dat allemaal heb op papier gezet of gedigitaliseerd voor de vervolg, zeg maar, voor jullie natuurlijk, maar ook voor de vervolg generatie. Dus ik hoop dat jullie van hebben genoten. Want dat is heel belangrijk. Leren is genieten. Ja. Shu enim em shu, nebu enin em shu. Niks komt vanuit niks. Alles komt vanuit niks. En ik eindig met dit altijd. Anukem netif shesh en muemaat. Tot de volgende week, mensen.